Welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwiel Live. Ze nemen het wel leuk dat erbij bent. Radio, televisie, internet, op alle mogelijke manieren kust u volgen. Het meest snotterige programma van Nederland dit weekend. Want hoe zit het met jij, Volk? Het leukste best, Volk, het Westeling? Nou, de laatste keer dat ik je weer een week verkouden. Ja, en toen heb ik het van Dijk kregen. Ja, en toen heb ik die ondersteunen waarschijnlijk. Dat het een week het worden en nu heeft de lijst van. Ja. Dus ik hoop dat ze ermee die terugkomst willen. Ah, jawel, du bent erbij toch? Ja, de best een waardpik, dus de zesde tosken erin. Du was er alles in. Dat dacht ik. Had je een mooie column, hè? Ja, die heb ik weer bij me. Ja. Dus die komt tussen nu en 3 uur ik wil weer even voorbij. En smoor er ook natuurlijk met alles weg. Nou ja, qua optreden is het wel rustig. Dus eigenlijk altijd wel een beetje zijn in februari. Maar druk bezig met nieuwe programma's. Waaronder een nieuw programma met Adrie de Boer. Gaan het straks over hebben. Azes Jerre, fantastische optredens. Kijk je hem nou al voorspellen. Van onder andere Ellen Terdam, Milo de Band, Thomas Tolles hier met een aantal muzikale vreun. Maar we gaan eerst even naar je feestje. Dat is, zet maar even in de agenda, zaterdag 4 maart. Met andere woorden, Dave Tierney. Ja, zaterdag 14 maart, een geweldig feest. Een speciaal concert van de Kilkennys met speciale gast Nalani uit Noord-Ierland. Ze nemen hun mee. Ze zijn een paar keer geweest en iedereen zegt we willen ze weer zien. Ja. En een combinatie met de fantastische Kilkennys. Nou, wat kan je meer voor vragen? Hè? St. Patrick's. St. Patrick's, ja. Voor de mensen die dat totaal hebben gemist, wat is het ook alweer? St. Patrick's Night of St. Patrick's Day is het grootste feest in Ierland begonnen. Nou, het is nu overgewaaid naar Amerika natuurlijk, Australië, Engeland. En nu begint het een beetje meer en meer te komen in Nederland en nu Friesland. Dat is een heilige, hè, St. Patrick? Hij was een heilige, de echte heilige van, nou de enigste heilige volgens mij van Ierland. Of stiekem wel helemaal niet. Ja, misschien... Nou, laten we dat taboe maar niet doorbreken vandaag. Nee, heel leuk dat je best, David. En we doen aan het concert. Komt straks nog een, maar die op waarom. In ieder geval in de scores, de gedik, daar best wel gevoeld. Ja, daar hebben ze wel gevoel voor dit soort Ierse optredens. Ja, we hebben een paar optredens georganiseerd daar en we krijgen een goed publiek. De Nederlanders waren er vorig jaar en dat was echt een groot succes. Ja. Prachtig mooi concert. Nou, Kilkenny's kennen we heel goed. Die horen echt, die hebben we hier in Ierke gehoord. Fantastische muzikanten en echte Ieren, hè? Ja, echt Ieren. En ze worden steeds beter. Ze hebben wel een nieuw muzikant erbij. Jos, hij speelt bezoekje, banjo, gitaar. Hij zingt geweldig. Echt een man met heel veel ervaring. Hij past precies tussen de Kilkennys. De combinatie is perfect. Ik heb wat dingen van hem gezien. Nou, ik ben echt benieuwd hoe het gaat hier in Nederland. Ik denk een grote succes zullen ze worden. Ik kwam aan bij waarom. Ga lekker zitten achter de barrière. Noorderwiel Live dus. Op deze Vredemiddag, of Snijder Moon trouwens, als de verhellingsjust. Ik ren naar mijn muzikale gasten. De eerste in ieder geval van deze Vredemiddag. Welkom allemaal. Even zien. 1, 2, 3, 4 stukjes. Het is een hele club. Thomas Tol. Ik loop even door. Ik weet net dat de camerameester erbij komt. Oh, hij gaat staan. Jawel. Oh, dank je. Voor Friesland ga ik altijd staan. En een mooi jasje aan ook nog. Jawel. Ja. Trouwjasje. Welkom. Je mag eerst de band wel even voorstellen. Wie heb jij meegenomen? Mike de Hond. Ja. Schimmelstein, Liesbeth Zwarthoed, Nelly Zwarthoed, Linda Schilder en Klaas Stijp. Je komt naar... Ik zelf Thomas ja, Tol. precies, Thomas Tol inderdaad. En je komt naar... Charles Schaaf. We hebben nog een drummer. Dirk. Oh, hier, Dirk. Mijn grote vriend Dirk, de gitarist. Dankjewel. This is live. Je komt naar Leeuwarden met een nog grotere band, hè? Ja, we komen met een 16-koppige band naar Zaal Schaaf, 14 maart. En waarom zo groot? Ja, ik had eigenlijk gedacht dat men gevraagd heeft aan mij om dit te gaan doen. Dacht ik, maar ik ga niet met zoveel mogelijk echt instrumenten spelen. Dus vandaar dat we er ook nog een strijkkwartet bij hebben en open wist erbij. Ja. En dan spelen we gewoon muziek van Tol en Tol. Een beetje van Jan Smit, een beetje van BT. Gewoon alle de liedjes eigenlijk die ik uit mijn piano heb getoverd de afgelopen 50 jaar. Ja, want weet je hoeveel je hebt geschreven? Hoeveel nummers? Geen idee. Je hebt het niet bijgehouden? Nee, ik heb het niet bijgehouden. Nee. Maar je hebt mensen die zetten echt streepjes. Nee, ik heb laatst wel eens toevallig van de minister van Cultuur een prijs gekregen. Toen zeiden ze... Welke was dat? De Oeuvre Award van de Buma Stemra. Ja. En toen zeiden ze daar dat het er 350... het valt nog wel mee hoor. Nou, vind ik nog wel wat. Ik doe het je niet na. Nee. Ik moet mijn eerste nummer nog schrijven. Ja, als je je best doet, misschien lukt het dan nog wel. Dan ga ik echt mijn best doen. Ik vind het tof dat je er bent. We gaan straks nog even doorpraten, want je zegt het zelf alleen. Je bent gelieerd aan BZN en Jan Smit. Veel nummers geschreven. Maar je gaat on tour dus. Ja. Zijn we blij mee. Nelly Howard, Schaal en Schaaf, dames en heren. Nijwieken. Net stenen maar erin. Welk nummer gaan jullie als eerste doen? We gaan nu het liedje doen
De tijd stond even stil. Dan Just an Illusion. En dan het liedje van Jan Smit, Ik ga. Oké. Nou, we gaan eerst één, dan kom ik zo wel bij je terug. Dames en heren, live in Noorderwind. Ik vind het fantastisch dat hij er is. En zijn muzikale vriend, Thomas Tol. Voor het raam zit ik uren alleen. Ik spel je naam door de buien heen. Alle hoop in mij die reeds vervlogen is. Op het moment dat ik jou hier zo mis. Ik zet vanavond de tijd even stil om aan je te denken. Na hoe je lacht elke dag, elke nacht, die mooie momenten. Kan ik niet terug naar de tijd waarin ik een leven leid, met je om me heen, dus nooit meer alleen. Ik zet vanavond de tijd even stil om van je te horen. Hoe jij het ziet, wil je verder of niet, of ben ik verloren? Kan ik niet terug naar je toe, zonder dat ik dingen doe die je van me haalt, of is het te laat? In mijn bed lig ik uren alleen, maar ik hoor je stem overal dwars doorheen. Na de fijne jaren die ik heb gekend, dit moment dat je hier niet meer bent. Ik zet vanavond de tijd even stil om van je te horen. Nou, hoe je lacht elke dag, elke nacht, die mooie momenten. Kan ik niet terug naar de tijd, zonder ik een leven leid, en met je om me heen, dus nooit meer alleen. Ik zet vanavond de tijd even stil om van je te horen. Hoe jij het ziet, wil je verder of niet, of ben ik verloren? Kan ik niet terug naar je toe, zonder dat ik dingen doe die je van me haat, of is het te laat? Voor het raam zit ik uren alleen. Ik spel je naam door de buien heen. Alle hoop in mij die reeds vervlogen is. Het moment dat ik jou iets mis. Ja, fantastisch. Straks dus nog 12 nummers. Ik wil nog even praten met Thomas zelf natuurlijk. Hoe is het ooit begonnen? Ook achter een toetsenbord? Of? Achter een toetsenbord. Piano gekocht door mijn vader en moeder. Eigenlijk bedoeld voor mijn kleine zusje. Ah. En op een gegeven moment begon ik achter dat ding te zitten te spelen. En met het katje viel eigenlijk meteen. En toen hard studeren, dag en nacht, ook s'avonds. En op een gegeven moment op school geraakt en toen verder mij ontwikkeld op de piano. En op een gegeven moment heb je ook de drang om liedjes te gaan maken. En dat is gewoon, meestal is het een hele leven ploeteren. En dan dat heb ik best wat succes doorgekregen. Dat kun je wel stellen. Jawel, Dat vind ik nog een redelijk understatement. jawel. Was BZN het eerste succes? Ja, BSD was het eerste succes. Het zat er al op een gegeven moment een beetje in 1974 al een beetje aan te komen. Onze rocktijd lag achter onze rug. We hadden het ons best gedaan, vooral ook in Friesland. En op een gegeven moment word je natuurlijk ouder en dan ga je toch op een gegeven moment je eigen stijl zoeken. En op een gegeven moment op een bepaalde avond, toen kwamen de liedjes van de nootjes van Mollemoer tevoorschijn. En dat was het begin. Dat was de eerste? Voor BZN dan? Nee, daarvoor gebeurde het ook al wel. Maar ja, we hadden toch eigenlijk niet in de gaten hoe we er precies mee om moesten gaan. Maar met Mollemoer toen ging het echt de goede kant op. Nou, dat was als een komeet volgens mij. Absoluut. Het is ook al een tijd terug in 1976. Het is wat. Jawel.
Maar ja, daarna hebben we er ook nog wel een paar gemaakt. Ja, boe. En dan natuurlijk ook gewoon... Maar ik moet er wel duidelijk bij zeggen... ik zeg het ook vaak... alleen kom je nergens en samen kom je ergens. Dus ik heb het ook natuurlijk vaak veel dingen gedaan samen met mijn broer Kees. En op het ogenblik werken we heel veel samen. Best close met Jan Smit natuurlijk. En je hebt gewoon mensen, en deze muzikanten ook... je hebt ze gewoon nodig om gewoon tot een creatief idee te komen. Zo werkt het ook voor het muziekprogramma. Hoor. Alleen kun je niks. En zeker met mooie muzikanten erbij. Maak je een mooi sfeertje. Welk nummer gaan jullie nu doen? We gaan nu een liedje doen, dat heeft Jan en Schilder ooit gezongen, Just an Illusion. Maar dat is door Julius Zara, is dat eigenlijk een beetje, vooral in de Caribiën, heel bekend geworden daar. En die uitvoering is prachtig gedaan in de beste zangers van Nederland. En die uitvoering gaan wij nu ook doen. De studio is volledig voor jullie. Voor uw Volendamse vrienden, nogmaals, Nijweken, Satrie. Kies hier of kies naar de Ierse kant, nogmaals naar de Gediek. Of kies naar de Nederlandstalige kant en wat Engelstalig, dan maar naar Skaaf. Hier, Thomas Tol. I've been told about living like a star. Hotel rich champagne and caviar. No one ever showed me the reverse, and that really hurts. Well, baby, it really hurts. They try to sell your body and your soul. It's the price you pay for rock and roll, and no one understands it, how you feel, for it's so unreal. Oh, it's so unreal. Baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what life should be. It's an illusion, just an illusion. When critics crucify your latest show, another drink and then you lose control. Then on stage I feel a fire burn. There is no return. I'm always on the run. I give it to you, babe, with all my heart. For it's not too late, baby, it's not too late. Baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what life should be. It's an illusion, just an illusion. Baby, don't you cry for me. It's an illusion, just an illusion. I thought I knew what life should be. It's an illusion, just an illusion. Ja, had wel wat, ja. Zo'n klassieker hier in Oranje Live. Die hebben. En de maestro zelf is direct nog bij. Get on tour, Nijweken, Satrie. Hoe groot is de tour? Ga je de heel Nederland door? Nou, het liefst zou ik dat wel willen, in mijn gedachten. Ja. Maar ondanks dat alles, het lichaam protesteert soms wel eens een beetje. En dat ik die jonge geest die ik heb tegenover gewoon de ouder worden. Dus ik zou het wel graag willen. Het is nog niet helemaal aan de hand. Maar we gaan het afwachten. Ja, precies. We doen er alles aan
We hebben een geweldige groep. Dus meer kan ik niet vragen. Maar wel wensen. Ik zou het graag willen. Ja, precies. Maar goed. Eerst Leeuwarden, volgende week. Met z'n 16, die mensen ken je dus ook allemaal. Daar wil je gewoon lekker mee spelen en inderdaad zo'n concert geven? Ik ken ze allemaal al. Dirk kon ik nog niet zo goed. Nee. Maar Dirk die diende zich op een bepaalde dag aan. Hij zegt, ik hoorde van via. I'm your man. Juist. En we hebben een uurtje bij elkaar gezeten, oergezellig. Ik zeg, Dirk, met jou gaan wij verder, jongen. Jawel. Dat is toch fantastisch? Ja, ik vond, vooral met deze dames ken ik natuurlijk al lang. En ik heb natuurlijk met een aantal jongens ook, hebben wij natuurlijk in de tijd nog eens een keertje Jesus Christ Superstar uitgebeeld en gespeeld op Volendam. Dat was een heel groot en behoorlijk gebeurtenis was dat in die tijd. Dus ik ken ze allemaal wel. En deze dames zingen regelmatig mee op Jan Smitse platen ook, dus het gaat goed komen. Nog een nummer? We gaan nu het liedje doen, Ik Ga. Oh, wacht. Nee. Ja, nee, ja, nee, ja, nee. Live in Noorderwind. Thomas Tol. Het is best al een tijd geleden dat we samen zo zaten opeens. Van het een kwam het ander en toen was het bal. Vrienden van overal. Het verhalen uit vervlogen tijden. Vaak nog sterker dan het eigenlijk was. Ging een beetje te snel, dat zie morgen wel. Dit is mijn laatste glas, dus ik ga alle lichten gaan aan. Het is al laat, het is tijd om te gaan. Voor ik ga, heb het glas, want hier voel ik me thuis. Maar ik moet, ik zal, ik ga maar naar huis. Al die drankjes uit vroeger tijden, toch weer sterker dan altijd gedacht. Heb geweldig genoten, maar het eind is nabij, na deze mooie dag. Dus ik ga alle lichten gaan aan. Het is al laat, het is tijd om te gaan. Voor ik ga, heb het glas, want hier voel ik me thuis. Maar ik moet, ik zal, ik ga maar naar huis. Dus ik ga, alle lichten gaan weer aan. Het is al laat, het is tijd om weg te gaan. Voor ik ga, heb het glas, want hier voel ik me thuis. Maar ik moet, ik zal, ik ga maar naar huis. Voor ik ga, heb het glas, deze kroeg voelt als stijl. Maar ik moet, ik zal, ik ga naar huis. Piekenvel, kippenvel, dames en heren. Dankjewel, dankjewel. Thomas Tol. Volgende week zaterdag dus, Leeuwarden. Er zijn nog wat kaarten voor Salenskaaf, dames en heren. Ik zei al, kies dus de Gediek. Komt in Ierse sferen. En dan is het Nederlandstalig en Engelstalig. En dan krijg je een mooi oerzicht van een complete carrière als singer-songwriter, denk ik een beetje. Hè? Als songwriter in ieder geval. Jawel, dat klopt. Jawel. En hij gaat zelf ook nog zingen. Nou, het is zo. Het is een. Daar hebben we het nog over. Nee, ik heb aan Jan Smit gevraagd, zegt Jan een tijdje terug met zijn vorige cd. Zegt Jan, we maken zoveel liedjes over jouw kinderen. Ja. En over liefdes en verloren liefdes. Zeg, ik heb ook 2 kleinkinderen. En een kleindochter. En op een gegeven moment, dan stilt dat gewoon je leven. Ik zeg, ik maak het liedje, jij maakt de tekst. Hebben we gedaan. En toen met dit concert wat wij nu geven, ik zeg, nou jongens, ook op voordracht van de dames, zing het nou eens zelf. Ik ga het doen.
Jan was een keertje bij het orkest, bij het concert aanwezig. Toen zei hij, Thomas, je bent een goede songwriter. Ja. Je hebt maar stop met zingen, want dan gaat het niet worden. Maar ik ga het toch lekker doen. Hartstikke mooi. Goed zo, goed zo. Thomas Tol, dames en heren, applaus van Jim en van Thomas natuurlijk. Dankjewel, tot volgende week Graag gedaan. in Salenschouw. Dankjewel. Net stinnen, maar erheen. Er ben een kaarten voor en kindje mooi hier. Dat wordt geweldig. 16-koppige band. Dan geven we naar Dave Tierney. St. Patrick's Concert met de Kilkennys. En die andere band waar ik elke keer de naam maar niet van... Nelani. Ja, wat staat het? Wat betekent het ook alweer? Dat betekent the children. Het is Gaelic for the children. Het zijn allemaal children from the Sands family from Northern Ireland. Hoe laat? Waar? Wanneer? Wat kost het? Ze zijn in de Scones. Om 7:15 begint het concert in Gorodiek. En het kost €27,50 voor het concert, voor het dubbelconcert zeg maar. En als je eerder wil komen, je wil echt meedoen met St. Patrick's Night, kan je een tientje extra betalen. Dan krijg je een plate Irish stew. En dan is het echt Iers. Ze hebben het niet zoals in Dublin, daar hebben ze green beer. Dat slaan we gewoon over. We gaan gewoon verder met de Irish stew. En de Kilkennys en de Lani. Kun je in euro's betalen of moet het in ponden? Nee, het kan wel het is van Zuid-Ierland. Hè? Dan is het gewoon euro. Gewoon euro, goed zo. St. Patrick's Concerts, de Kilkennys en natuurlijk die oren. die komen. Nelani, goed. Saturday, the 14th of March, ladies and gentlemen, in de Gorodiek. Dankjewel, Dave. Ja, and we'll see you all there. Absolutely. Cheers, mate. Cheers. Oh nee, dat is Australisch. Goed. Pieter, jou wat kaarten doorgegeven om weg te geven? Dat komt nog. Ja, komt nog ook. Ik heb TCT nog kaarten voor het jaar trouwens. Bij deze, dus na je weekend. Hoor de social media even in de jaren. Ik praat heel langzaam naar de break. Nee, schrijven ze. Nee. Ellen te Damme, exclusief hier. Die komt naar haar muzikanten, een complete bandje in Ljouwta in Kwarten. En Casablanca is een show die stiert als een hoes. Maar dat zullen we straks jaren. Straks dus Ellen te Damme, maar eerst het Nijs. En graag gedaan. Prodac.frl Archiefvernietiging. Een zaak van vertrouwen. Digitaal, papier. Prodac.frl CA Plus certificeren 100% betrouwbaar. Prodac.frl voor bedrijven en particulier. Prodac.frl Archiefvernietiging. Snijn in Bureau de Vries. Schroefster Barbara van Beukering over haar nieuwe boek. Als ik het voor het kiezen had, zou ik heel graag mijn kinderen zo'n afscheid gunnen als mijn moeder mij gegeven heeft. Zij heeft voor mij de dood licht gemaakt. En hoe Friesland. Ik heb me eigenlijk ook een beetje afgezet tegen Friesland en tegen Drachten. Maar? Ik voel me veel meer Fries dan ik dacht. Ik wil terug. Ik wil terug. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Prodac.frl een zaak van vertrouwen. En, mooi om te weten, wij werken met mensen met een beheining. wozmeld.nl. Is uw WOZ-waarde te hoog? Maak gratis bezwaar en bespaar direct tot honderden euro's. Ga naar wozmeld.nl. Wat een waar krijgen we vriezen met hier in de net? Is jouw technische installatie klaar voor de winter? Goed onderhoud voorkomt dat jou onder een koude douche komen te staan. Met een service- en onderhoudabonnement van Koninklijke Damstra zorgen wij dat jou er het hele hier noffelijk bij zitten. En dat al 110 jaar. Als dat net koninklijk is, show voor alle info op damstra.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Als is verder met Noordwijk Live. Onderhoor mijn optreden van Ellen te Damme die mij haar theatershow naar jou komt. Maar eerst het Nijs. De provincie mij Dieter Seijers. Het nieuwe zwembad in Boetenpost wordt dik 1 miljoen euro duurder als begrutte. Dat komt door hegere bouw- en installatiekosten, zei de gemeente Achtkarspelen. De bouw baat 2 jaar roest op 6 miljoen euro. Het college van burgemeester en wethouders baalt ervan dat het nou zo volle duurder wordt. Maar ze willen de bouw wel terugzetten, zei het wethouder Jouke Spoelstra. Ja, het is inderdaad een heel groot bedrag en vandaar dat we er opzetting van balen. Ja, wat al besloten is, is dat we zijn van, we nemen het net structureel mee in de begrutting. Die pakken vanuit de algemene reserve de investeringen in één keer. Nou, jouw jongen Achtkarspel zit net dik in de centen. Die had op dit moment wel een behoorlijke algemene reserve. Dus het is mogelijk om het eruit te halen zonder dat het de kosten weer van andere projecten of dat tarieven of weet ik veel wat omhoog in de gemeente. Ameland 1, Algemeen Belang Ameland en de VVD vormen je elkaar een nieuwe coalitie op het Ameland.
De partijen hebben met elkaar 8 van de 11 zitten in de gemeenterieën en daarmee op papier een flinke meerderheid. Er moest een nieuwe coalitie komen nadat 2 wethouders in januari opstapten omdat er geen vertrouwen meer wie. Maar deze 3 partijen is dat er wel, zei de raadslid Dirk Metz van Ameland 1. We hebben elkaar recht in de ogen gekeken en gezegd, dit eiland moet verder. En daar is een goed bestuur, maakt daar onderdeel van, heel belangrijk. En ja, zoals het nu is, denk ik dat wij goed door de bocht kunnen met z'n allen. Fietsenfabrikant Axel van het Jereveen zet dit hier flink in op de leasemerk voor fietsen. Het bedrijf zet dat mensen heel iets vaker je fiets met keerpje, voor zelfs maar 3 leasen. Daar wil Axel op inzetten. Het bedrijf ben in januari voor het eerst de merken Koga, Batavus en Sparta ook voor privé-lease. Zakelijk leasen gebeurde al langer. Het project van zo'n boeren op Schiermonnikoog om haar bedrijf flink in te krimpen en oor te skeerklen op een natuurinclusief boerkje rint flink achter op schema. Gruste Stroffelblok is een bedrag van €2 miljoen voor de boeren om haar inkomen op peil te houden in de tijd dat ze aan het oerstappen binnen. Daar wordt als koften nu praat, maar de boeren hadden er vertrouwen in dat het goed komt, zei een van haar, Ludy van der Bijl. De boeren die staan er nog steeds voor 100% achter. Nou ja, en ook omdat we binnen wel zat hier en we hadden zelf een keuze, we moeten een bepaalde kant op. En daar staan ze 100% achter. Het waar dan. De lucht is groen, het is wel meer droog. Er zit een matige en vrij krachtige noordeastelijke wind en het is 7 graden. Morgen dan hebben we de zinnen erbij. Let op het dag, iedere kans op Rijn. Het wordt morgen 9 graden. Snijn is er Rijn, maar ik zinnen en dan wordt het 11 graden. Nieuwe bus nodig, 1001 mogelijkheden? Stress! Mocht er eens een dingetje zijn, Renault Pro Plus bedrijfswagens lost het op. Met advies passend bij jouw specifieke branche. Kijk op Renault.nl. WOZ-waarde te hoog? Bespaar honderden euro's per jaar. Maak gratis bezwaar via bezwaarmaker.nl. Bezwaarmaker.nl. Oeh, dat smaakt lekker. Ja, echt lekker. Je hoort het. Van Groningen tot Maastricht. Heel Nederland vindt kleine suikervrije drop lekker. E-bike voorjaarskorting bij Stella. Profiteer nu tijdelijk van e-bike voorjaarskorting tot 35% op geselecteerde e-bikes. Inclusief service bij jou in de buurt. Benieuwd? Kijk op stella.nl voor een e-bike testcenter bij jou in de buurt. Slecht geslapen? Neem Recover Me voor het slapen en val op een natuurlijke manier sneller en dieper in slaap. Ga naar recover-me.nl. Virus in de lucht? Echinafos-tabletten van Avogel helpt bij onvoldoende weerstand. Het stimuleert zo de werking van je immuunsysteem tegen virale infecties. Avogel Echinafos helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel op basis van Echinacea purpurea. Lees voor gebruik de bijsluiter. De toepassing is uitsluitend gebaseerd op traditioneel gebruik. Omroep Friesland. En wij gaan lekker terug met het muzikale dwarspunt van Friesland, dames en heren, Noorderwiel Live. Aan bij Ellen te Dam hier in verband met haar vaststelling in Ljout, Casablanca. Maar we blikken ze nou nog eens even waarom. Muzikaal, maar ook bij beelden. We houden het dus vlog en daar zetten we een mooi live nummer onder. Onder andere die van Art van der Veen, Vliende Wieken dus. De beelden komen van Regina Beeldsma. Tell myself it matters when I'm going down a hole to the depth of darkness to go mining. No one there would see you really care enough to know if I come back up with something shining. The one I work for says I get paid off on down the line in some inner land of hope and glory. Who out there would know the difference if he's right or wrong? No one I know would even buy the story. I tell myself
tell myself, or is there someone else? Every time I'm falling, I can hear a higher call, like an answer right before I cry for help. And you tell yourself you're boring, through a wall for being free. Who knows how long to the other side? Could be an inch or be a yard, you gotta let it be. Know it only when you see sunlight. And faith, the final refuge, is the only place to grow. Call it working even if it fails. Some will follow, others lead, and some just go along. Who among them would believe the tales you tell yourself? You tell yourself, or is there someone else? Every time you're falling, you can hear a higher call, like an answer right before you cry for help. Whoa, well. So you tell yourself it matters when you're going down a hole, into the depth of darkness to go mining. No one there would see you really care enough to know if you come back up with something shining. Weer fantastisch. Verleden week Ad van der Veen live hier in Noorderwijk met de beelden. Als je er in ieder geval beeld bij hebben van de vlog van Regine. Je weet het, we zijn met een live op radio, televisie en internet. En zet hem al vast in de agenda. Na je weken en je krijgt drok. Ljouwert, 14 maart, de Harmonie. De stad Schouwburg, om correct te wijzen, is het podium van een van de fantastische artiesten die we hebben in Nederland. Ellen te Damme. Jeren Verlin had ik ze al eens te gast in een hele liedse studio hier. En nou is hij hier weer, vind ik fantastisch. Vanochtend geloof ik koffietijd en vanmiddag op Friesland. Je maakt wel een tournee. Welkom trouwens, leuk dat je er weer bent. Hallo, hallo. Ja, leuk. Hoe is het met jou? Ja, hartstikke goed. Ja. Ik zat even in dat foldertjes van je te kijken. Heb jij van tevoren wel eens, als je zo'n tournee ziet, met al die data, dat je denkt, oh my god, dit wordt een klus? Nee, ik denk, joepie. Ja, hè? Let's do it. Ja, laten we het gaan doen. Ja. We zijn nu aan het eind. We hebben nog maar 1 week of anderhalf. En de ene laatste show is in Leeuwarden, 14 maart. Wat kunnen mensen verwachten? Het is Casablanca. Het is een beetje de opvolger van Paris-Berlin. Ja, het is een muzikale show die gaat van Parijs richting het zuiden. Dus het is alleen maar een excuus om geweldige muziek te zingen van Charles Aznavour, Piaf, maar ook Fayrouz. Nou, het heeft niet geholpen. Nee, we hebben net met kabels zijn we er weer geweest. Het stoort hier nog steeds een beetje. Oh jee. Ja, we wachten nog. Dan kunnen we mooi even praten. Waarom de naam Casablanca? Ja, misschien is het diezelfde hier. Oké. Je krijgt even een andere. Ja. Zo werkt dat. Techniek, live show. We kunnen door deze praten, toch? Deze stoort niet. Ja, ja. Ik heb een geweldig orkest bij me trouwens. Ja. De Magpie Orchestra, dat is mijn eigen band. Maar er zit een strijkkwartet bij, een blazer. En, echt volle bak dus? Hele volle bak. We hebben decor. Ik ga buikdansen. Ja, ik moet natuurlijk niet alles verklappen. Nee, niet alles, maar een beetje wel. Het is echt een show. Ja. Dus in de oude traditie van ja, een beetje vaudeville, hoe heet dat? Bijna revue-achtig. Of niet? Klein beetje. Klein beetje, niet helemaal. Het is echt geweldige muziek en topmuzikanten. Gewoon een Ellen ten Damme show. En echt
een typische Ellentendam-achtige show. Waarom heb je voor de naam Casablanca gekozen? Is dat een stad waar je bent geweest, een gevoel bij hebt, toch gewoon? Of een soort emotie wat je erbij hebt? Nee, ik wou doorgaan met iets Franstaligs. Want dat is me zo goed bevallen. Maar ook niet alleen maar hoor. We doen ook citaten uit de film Casablanca. Toen ging in de film iedereen Europa uit. Nu willen veel mensen Europa in. Die parallel, of juist niet, hebben we getrokken. En daar gaat het ook een beetje over. Ik kom op als man. Ik ben een soort travestiet die gevlucht is, zeg maar. Maar het is een heel dun verhaaltje. Maar het is alleen maar een excuus om hele mooie muziek te zingen en te dansen erbij. Dat doe je goed. Vandaag met z'n tweeën. Wie heb je meegenomen? Ik heb Thijs Kuppen meegenomen. Dat is de beste pianist van Nederland. Kijk. Ja, nou, dat schept wel verwachtingen, moet ik zeggen. Sorry. Nou, ik wil het gelijk horen. Welk nummer ga je mee beginnen? Ik ga het hele orkest in zijn eentje doen. We doen trouwens ook Rammstein. Niet nu, dat wordt wel heel lastig op de piano. Maar, Daar was ik wel voor geweest. Geweldige band. In de reacties trouwens op je show, en dan gaan we naar het eerste nummer. Heel veel mensen, fantastische show. Maar dat Rammstein, daar schrikken mensen geloof ik. Dan komt er een lichtshow bij. Nou, een aantal bejaarden misschien Ja, daarom, die dicht bij de box zitten. Hoe meer Rammstein, hoe beter ik het vind. Zijn ze nu doof? Ja. Wat is het eerste nummer wat je gaat doen? Het eerste nummer heet Jezebel. Ellentendam, dames en heren. Nijwieken in Ljout, in de Harmonie. Nou, in Noorderwiel Live. Sécher mes pleurs, c'était toi, Jezebel, c'était toi. Ces larmes transperçaient de joie, Jezebel, c'était toi, Jezebel, c'était toi. Mais l'amour s'est anéanti, tout s'est écroulé sur ma vie, et croissant pétinant, emportant mon cœur. Jezebel, mais pour toi, je ferai la tour de la terre, j'irai jusqu'au fond des enfers. Où es-tu, Jezebel, où es-tu? Mon cœur est crevé d'obsession, il bat en répétant tout au fond de moi-même ce mot que j'aime tant. Jezebel, Jezebel, mais l'amour s'est anéanti, tout s'est écroulé sur ma vie en criant sans répit, jour et nuit. Oh ben, Jezebel, Jezebel, Wauw, wat een artiest. En ze gaat er helemaal voor, dames en heren, want de tour die rent zijn stadion op zijn eind. Maar jou het dat ze er nu en daarna nog Amsterdam in de Lamar Theater. Daar heb je heel veel gedaan. Je hebt een hele serie daar gedaan hè, met deze voorstelling. Ik heb daar gestaan rond kerst. Ja. Rond de kerst. Deze maar. Ja, dat was geweldig. Dat was een heerlijke sfeer. Allemaal uitverkocht natuurlijk. Alles sowieso. Dus dat was helemaal leuk. Behalve Leeuwarden, dus dat kan nog. Gaan we vol praten. Ja. Ja, dat zou leuk zijn. Dan is alles vol. Ja. Er is ook een plaat uitgekomen. Ziet er niet alleen mooi uit, maar daar zijn er een aantal opnames bij. Heb je opgenomen in het Concertgebouw in Amsterdam. Over magische plekken gesproken. Ja, het is al de derde die ik daar heb opgenomen. We hadden Berlijn, Paris. En nu dus Casablanca met een vleugje exotische instrumenten. Onder andere een oud, een doekdoek en een... wat hadden we nog meer? Een doekdoek, oud. Het is allemaal weer een U. Weet jij het nog? Ja, percussionist, hoe heet het nu? Darbuka. Oké, ja. Help. Het is vooral een orkest wat daar zat. Mijn band met strijkers en een groot koor. Oh ja, dat staat er ook nog op. Een koor van 50 man en een close harmony koor. Het kan niet op. Hoe is dat? Want ik ken het alleen als publiek. Ik zit daar niet heel vaak, maar ze nu en dan. En dan ben ik echt helemaal onder de indruk van die akoestiek. Hoe is dat om op dat podium te staan? Is dat hard werken of juist niet? Nee, het is gewoon een podium. Maar
Is dat voor jou een podium? Het is heel hoog en groot, de zaal. Het galmt heel erg. En dat is het mooie van deze plaat. We konden niks repareren, want die galm... Krijgt er nooit weer uit. Het klinkt overal op door. Dus het is wat het is. Je kon niks... Dat is eigenlijk het nadeel, maar ook het voordeel. Dan ben je eerder klaar. Nou, ik vind het een magische plek. Hoe heb je dit programma samengesteld? Is het gewoon plat gezegd een Spotify-lijstje? Je denkt, dat zijn mijn favorieten en die wil ik doen dit keer? Of gaan daar hele lange beraadslagingen aan vooraf? Daar gaat heel lang denken aan vooraf. Ik heb een hele lange lijst gemaakt, een longlist met favoriete liederen. Had ik al gedaan, ook met Franstalige liederen. Maar ik heb ook nummers uitgezocht voor de afwisselingen, voor de verschillende toonsoorten. Denk je... Thema, ook qua thema, dat het ergens over gaat, dat het een mooie flow heeft. Daar ben je al 2 jaar mee bezig. Jij denkt dus niet alleen muzikaal, maar ook in beeld, of misschien dat je er een theatraal iets aan kan vastzetten? Ja, uiteindelijk wel. Ja, uiteindelijk moet het ook, weet ik, dat het op een podium gedaan moet worden. En het is toch belangrijk dat ik er iets mee kan. En dat het iets zegt en niet alleen maar mooi klinkt, maar ook een verhaal heeft. Waarom Rammstein? Ja, ik ben fan hoor, daar gaat het niet om. Maar, maar dat is een klein dingetje tussendoor. Dat het, even een wake-up. Sorry, maar... anyway, het gaat over de oprukkende woestijn. De zon, het heet Die Zonne, dat nummer. Dus het gaat een beetje over dat we nooit in Casablanca aankomen. Gele hesjes, woestijn rukt op. Nou, moeder gaat dood, van alles. Genoeg drempels. Ja. Het is geen verhaal, het is gewoon een muzikale... Een show, een feest. Een show, ja. Je werd er heel optimistisch en blij van, las ik in een recensie. Ja, dat is de meest gehoorde opmerking, dat mensen er heel veel energie van krijgen. En heel vrolijk worden. Dus, en dat worden wij ook. Ja. Welk nummer ga je doen? Wat gaan we doen? We gaan nu doen... Oh ja, dat is een beetje een parodie op Whitney Houston. Even stil. Even stil. Whitney Houston en al die andere... Of eigenlijk is het van Dolly Parton. Maar dan anders. Ellen ten Damme, live in Noorderwind. Si je dois rester, je gênerai. Donc je vais, mais je sais que chaque pas dans mes pensées, tu seras. Et moi, je t'aimerai pour toujours. Je t'aimerai pour toujours. Des souvenirs doués, amers, c'est tout ce que je retiens. Mon cœur serre alors adieu et sois heureux. Et on le sait bien, je ne suis pas celle que tu espères. Et moi, je t'aimerai pour toujours. Je t'aimerai pour toujours. J'espère que ta vie est belle et que tu as tout ce que tu dois rêver. Je souhaite joie et bonheur et pas déçu tout que tu trouves l'enfant l'amour.
Dans le cas où tu changerais d'avis. Oh. À ta santé, à tes amours, à ta folie. Nanana, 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 nanana. Tu sais toujours où me trouver. Moi je ne bougeais pas. Moi je t'aime. Et n'oublie pas les 18 mois de Nicolas. Voici les clés, ne le pars pas sur le pont des soupirs. Ah, elles sont en or, ne sais jamais, ça peut servir. Nanana, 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 nanana. Je vais tenir mes rêves au chaud et le champagne au froid. Quand je t'aime, et n'oublie pas la communion de Nicolas. Voici les clés de ton bonheur, il n'attend plus que toi. Le rouge. Je vais tenir mes rêves au chaud, il n'attend pas. Nanana, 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 nanana. Je vais tenir mes rêves au chaud et le champagne au froid. Quand on aime, et n'oublie pas l'anniversaire de Nicolas. Pas de chance, j'allais t'emmener en Italie en voyage d'amour. Pas de chance, moi je t'aime aussi depuis bien plus longtemps que lui. Nanana, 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 nanana. Voici les clés de ton bonheur, il n'entend plus que toi. Nanana, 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 nanana. Je vais tenir mes rêves au chaud et le champagne au froid. Quand je t'aime, et n'oublie pas la communion de Nicolas. Et moi, je t'aimerai toujours. Je t'aimerai. Oh, je t'aimerai pour toujours. Je t'aimerai pour As time goes by. Maar wat ik zeggen wou, Friesland poppen. Omroep Friesland. Je t'aimerai pour toujours. Je t'aimerai pour toujours. Yes. You are magic. Ik ben half rodig vandaag, geloof ik. Ja, leg maar niet dat ding. En voordat je aan je laatste nummer begint, dan toch even over je Magpie Orchestra. Heb je die helemaal zelf samengesteld? Zijn dat allemaal mensen... Daar werk ik al heel lang mee. Dat zijn mijn favoriete muzikanten. Ze zijn gewoon heel erg goed en ook heel lief en erg leuk qua show. En ja, het is een bijzondere groep mensen. Ik denk dat het heel belangrijk ook voor jou is. Je muziek, de hele show draait om de muziek. De timing, gevoel moet goed zijn. Ja, en ze zijn boven alles heel erg goed. En ik ben heel trots dat ik daarmee kan werken en mag werken. En dat wij veel plezier hebben tijdens zo'n tour. Dus we doen toch 100 shows en dan en ook nog andere dingen tussendoor. Dus je moet elkaar ook, het moet ook gezellig zijn. Ja, in de basis moet het goed zijn, toch? Het belangrijkste dat het leuk is, ja. Wat moet ik voor je doen? Ik ben Rodi. Oh, ik mag nog neerleggen. Ja. En jij gaat, moet ik je microfoon nog even vasthouden? Dan kan jij... Ik ga een paar nummers doen uit de film Casablanca. Ah, kijk. Dat is met Humphrey Bogart, weet je wel? Ja, nee, it's a classic. Dames en heren. Echte Bogart hoed. Ja. Dan heb ik nog een Bogart jas.
Als de film nog nooit zien, hartstikke kik het me hoor. Het sigaret bij me. Maar goed. Ja, het is allemaal rookvrij tegen. Ik ben net gestopt na 35 jaar. Dus don't smoke. Nou, ze door de taps kon hoor. Dit is toch fantastisch, dames en heren. Live in Norwin. En laten we allemaal die zich even omklaait. En u in Casablanca zweren brengen zelfs. Ik krijg de microfoon weer om. Ja, een klein citaatje uit de film. De studio is all De show yours. heet Casablanca, maar dit mag niet ontbreken. You must remember this. A kiss is still a kiss. A sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. And when two lovers woo, they still say, I love you. On that you can rely. No matter what the future brings as time goes by. Moonlight and love songs, never out of date. Hearts full of passion, jealousy and hate. Woman needs man, and man must have his mate. That no one can deny. It's still the same old story. A fight for love and glory. A case of do or die. The world will always welcome lovers as time goes by. Now who's got trouble? We've got trouble. How much trouble? So much trouble. Well, don't you frown. Just knuckle down and knock on wood. Who's got unhappy? Oh, you got nothing? How much nothing? Well, nothing's not a lot, I must say, but just knock on wood. Now, who's unhappy? We're unhappy. He's unhappy. Too unhappy. Oh, that won't do. When you are blue, just knock on wood. Who's unlucky? We're unlucky. How unlucky? Too unlucky. But your luck will change if you'll arrange to knock on wood. Yeah. Oh, fantastisch. Wennen aan die plaat. Ja, dit is de beste pianist. En dames en heren, een van de beste artiesten die we hebben in Nederland, Amsterdam. Het is mij en was mij een grote eer dat je er bent, dat je de moeite hebt genomen om naar Leeuwarden te komen. Volgende week dus, Harmonie, grote show. Dames en heren, net stinnen, maar erhinnen. Daarna plannen of eerst Casablanca maar eens klaar en dan... Nou, er worden net 60 shows bijgeboekt. Wow. Voorlopig nog niet klaar. Ik ben er volledig onderweg dus. Ja. Tot de volgende keer. Dankjewel. Tot zaterdag. Dames en heren, Helle ten Damme! Yo! En wij gaan op naar het Nijs.
Voor elk die wat te sissen had, voor elk die wat zezen vol. Ik zal altijd zijn vrijheid van meningsuiting verdedigen. In discussies. Leuk trouwens met dat Fries. Een powercollege. Waarom zouden we het niet een keer anders doen? Of mijn muziek. Yes, I know when Jesus saved me. In de wekelijkse talkshow Iepen Up Live komt alles voorbij. Past die bij je of niet? Kom los, praat mij of hark je mij. Alle waanzies van 8 uur aan in Muziekcentrum Neushoorn in Ljouwert. Goeie, welkom bij de grootste scootmobiel showroom van Friesland. Scootmobiel Friesland in Sint-Nick. Wij repareren, onderhouden, leasen en verkopen je scootmobielen. Echt beroekte. Wij staan voor poerbeste service en leveren je scootmobiel bij de deur aan. De koffie staat klaar. Wist u dat de heerlijke maaltijden van Appetito gratis thuis worden bezorgd door heel Nederland? Zo ook bij mevrouw Loos in Rotterdam. De maaltijden zijn niet alleen gezond, maar ook erg lekker. Appetito kookt ook graag voor u. Appetito. Kijk op appetito.nl. Het eerste lipaai van 2020 is er. Ik zie het geen jeugdwijk. Ik zie geen heid, maar zomaar meer het veel dingen. Oer graaidevogels en de frustratie over het verlies van een oude plattelandstraditie, het ijshockey. Snijden in Friesland ook, man van het vrije veld. Probeer het zelf. 5 heerlijke maaltijden voor slechts €19,95. Appetito. wozmeld.nl. Is uw WOZ-waarde te hoog? Maak gratis bezwaar en bespaar direct tot honderden euro's. Ga naar wozmeld.nl. 24 uur een dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op dij. Jan van der Putten met het NOS-journaal. Een inwoner van Mosul in Irak eist $2 miljoen schadevergoeding van de Nederlandse staat. In 2015 werd zijn huis gebombardeerd door Nederlandse F-16's. Defensie noemde die luchtaanval later een vergissing. De Irakees stelt de staat aansprakelijk voor de dood van zijn vrouw, dochter, broer en neef. En ook wil hij compensatie voor het verlies van zijn huis en zijn inkomen. Hij werkt samen met advocaat Liesbeth Zegveld. Zij heeft het kabinet 3 weken de tijd gegeven om te reageren. De ChristenUnie noemt het ongeloofwaardig om na de verkiezingen in één kabinet met Forum voor Democratie te gaan zitten. Volgens ChristenUnie-leider Segers neemt Forum-voorman Baudet onvoldoende afstand van racisme en trekt die wetenschap en onafhankelijk onderzoek voortdurend in twijfel. Samenwerking met Forum is daarom niet geloofwaardig, zegt Segers. Ridouan Taghi is bij zijn arrestatie in Dubai ernstig mishandeld. Dat heeft zijn advocaat Wesky in de rechtszaal gezegd. Volgens haar was Taghi onherkenbaar geworden door verwondingen en zwellingen en kon hij nauwelijks nog lopen. Taghi is vandaag zelf niet bij zijn berechting in de zwaar bewaakte rechtbank in Amsterdam-Osdorp. In de omgeving stonden voorafgaand aan de zitting veel zwaar bewapende agenten. De zitting werd even stilgelegd omdat advocaat Wesky een aantal namen wilde noemen van betrokken opsporingsambtenaren. De rechtbank voorkwam dat uit veiligheidsoverwegingen. Rotterdam begint dit jaar met de bouw van 700 tot 1000 flexwoningen. De gemeente hoopt dat dat een oplossing is voor veel mensen die met spoed op zoek zijn naar een huis. De woningen blijven maximaal 15 jaar staan. De tijdelijke huizen kunnen veel sneller worden gebouwd dan gewone huizen, zegt de gemeente Rotterdam. Ze zijn vooral bedoeld voor starters, jonge leraren, agenten en mensen die snel moeten verhuizen vanwege een scheiding. Een deel moet dit jaar al klaar zijn, een ander deel volgend jaar. Het weer nog van het westen uit opklaringen, maar nog wel kans op een bui. En het wordt vandaag 8 graden. Morgen bijna overal droog en zonnig. Zondag weer regen. Dit was het NOS Journaal. Aas is het 2 uur van Noorderwien Live. Mij een optreden van onder andere Milo, de band. Maar we gaan nog veel meer. Noorderlicht zal optreden. In het kader van de Friese lente. Jawel, een hele Friese popweekend is dat in ieder geval. Die te komende wijs is. En waar ga ik nog Jan Tekstra hier in de studio. Dit alles en nog veel meer. Graag gedaan, Alex. Oh, de ramen doen vond ik zo'n geëmmer. Maar nu heb ik het zo gelapt. Nu bij Vibra, een elektrische Inventum ruitenreiniger. Voor maar €17,99. Op is op, dus kom snel naar Vibra. Zin in. Vibra. Wil jij rijden met een goed gevoel? Dan kun je je CO2-uitstoot verminderen door bomen te planten in je achterbak. Of door nooit harder te rijden dan 45 km per uur. Maar waarom moeilijk doen? Als je ook kunt kiezen voor de nieuwe Fiat 500 en Panda Hybrid met lage CO2-uitstoot.
private lease de stijlvolle Fiat 500 Hybrid al vanaf €209 per maand op basis van 60 maanden en 7500 kilometer per jaar. Kijk op fiat.nl. Zin in een superdeal? Nu bij Vibra de Inventum ruitenreiniger voor €17,99. Femi volgde haar droom en werd kraamverzorgster. Ik zou tegen iedereen willen zeggen van, hoor je die stem in je hoofd of heb je het gevoel van, nou, ik zou misschien ooit nog wel eens willen, neem die stap en ga het doen. Van waarde zijn in je werk? Kom naar de Ontdek de Zorgweek van 16 tot met 21 maart. Check week.zorgpleinnoord.nl. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede bedrijf alweer van Noorderwien Live. Hier in de studio's van Omroep Friesland. Volkert, hoe is het, jongen? Ja, best. Wat een optreden. Hè? Du bent vaak met Herman van Veen op paard. Ja, dat is natuurlijk weer heel wat hoors. Maar Ellen te Damme, die mij er ook wezen, hè? Die ken er ook wel een wat van. Ja, die weet ik wel hoe de huizen rennen. Steeds maar. Ongelooflijk, de perfectie van die mensen, hè? De beheersing. Hè? Ja, shit, dat is mooi. Hè? Je kan gewoon ervaring opdwan. Ja. En je kan eigenlijk steeds jezelf weer een beetje op naar je uitvinden. Nou, en als het programma maken heeft, dan wist van, oh ja, dan kan ik het volgende programma weer samen in elkaar zetten. Nou, dat heeft zij uiteindelijk ook een beetje dingen. Ja. Dus hoe die inkomst tussen Ellen ten Damme en Herman van Veen, hun vakmanschap in ieder geval? De totaal horen artiesten natuurlijk, maar toch, hè? Nou, als je er is altijd één doel en dat is meestal vermoeid. Dat bedoel ik, echt publieksgericht. Ja, en dat is het mooie, hè? Dat zoals zij krijg ik van mensen die komen bij haar heel enthousiast uit de zaal. Ja. En dat is natuurlijk wat Herman probeert. Nou, die probeert dat dan Joen te volgen in de harmonie, in Leeuwarden en Moon. Is het morgen even heen of Jong? Ik ga er morgen even heen. Even zien wat meneer in petto heeft met zijn eigen show. Ja, mooi man, goed. Straks meer van Volkert. Links van mij, voor de mensen tussen de joksters, Sjouk en Auto. We praten straks wat wijdwijdiger oer. Wat de komende week in ieder geval in Friesland plakvinden zelfs, de Friese Lente. Wat is die Friese Lente, joh? Friesland. Ik ben er wel een beetje met die trouw. Ja, wij dachten van laten we een paar weken eerder beginnen dan anderen. Ja, ja. Dus, we zetten de toon. Wij beginnen nou direct maar vast met de Friese Lente. Want begin maar. Het is een beetje de opvolger van het Fries Festival, wat vorig jaar stopt is. En natuurlijk hadden we daar een vervanger voor nodig. En uiteindelijk ben we met een veel groter ding terechtgekomen dan we ooit dacht hadden. Het rent altijd uit de klauwen, hè? Ja, het loopt altijd weer uit de klauwen. Elke keer weer. Ja. En dus keer al heel dal, want het is door de hele provincie en het is een hele week lang. Dus van alles en nog wat, van workshops tot clinics, tot uitwisselingen met buitenlandse bands, tot een festivaltje hier, een presentatie van Up North Producties daar. Kortom, continu wat, Alex. Een popfeestweekend. Mag ik het zo nemen? Ja, doe maar. Ja. Popmuziek. Goed, in dat kamp ramp hebben we straks ook Noorderlicht hier in de studio. Praten we verder met Sjouk en Nauta. Hij is van Friesland Pop en de Friese Lente komt er dus aan. Ik zie al even naar Jan Tekstra, die ken ik al vrij lang. En die wie even ons soundchecken. Jan, best tevreden? Ik ben tevreden geboren. Dat is altijd mooi om te horen. Hoe is het met mij? Ja, best. Hoe is het met mij? Ja, ben je altijd druk, hè? Ja. Altijd zweten per kop. Nou, dat is bij mij wat minder, maar daar heeft een pet op. Dus zo'n vriend keer daarvoor weet ik altijd al zweten per kop. En nou weet ik het ook een bureau, maar het is even tijdelijk. Dat is Noorderwien. Hey, natuurlijk, doe best een man altijd met hoeveel projecten bezig tegelijk? Een soort. Ja. Ja, dat hoort meer jong, denk ik. Dus op stuiten een heel soort ding. Ik schreeuw natuurlijk een heel soort. Dat is veilig wat ik doe. En dat gaat nou van scripts, is maar van muziektheater. Ik ben nou 2 musicals ontschreeuwen, die met de oude de komende 2 weken. Oké. En dan een keer weer in productie, dus daar ben ik dan ik bij. Ja, en verder is wat versjes van artiesten, hè, zeg maar. Ja.
Maan, onder oren, had een grote hit. Een van de noemers West hoe een meisje had. Praten we straks hoe. En dan kiest ik volledige auto's die comfortzone. Ja. En ik viel me nou schuldig, maar wat ben je dus de dorst? Maar die had er nooit eerder spelen en de dorst die wonen in Noorderwien. Vind ik nou bijvoorbeeld al hartstikke te gek. Maar eerst even hoe die zelf, want doe je nog wat bijzonders doen, hè? De komende weken, dat is dan sinds maar de Snoins de 15e, dan steen ik op podium Gorter in Balk. En dan doe ik sinds maar een try-out voor een programma wat ik maken ga over veskes schreeuwen. Dus sinds maar over, en dat heet Hits en Winkeldochters. En dan rin ik onhoorn van, zeg maar, wat ik zelf schreeuwen ha, maar ik wat oren die in ha. Zijn ambitie trouw, zeg maar, het leven van een schreeuwer. Maar meer dan dat probeer ik mooi het publiek, zeg maar, hun eigen creativiteit weer te vinden. Interactie dus? Interactie, ja. Ik schreeuw elke voorstelling een versje van de dag met het publiek. En ik heb echt een soort van methodiek. Ik denk dat ik echt een paar dingen ha die werd meestal van Sisse kennen van dat zei ik het nog nooit betocht, maar dat liep het mij dan toch wel leuk om eens een keer zelf ik te bezieken, qua schreeuwen dan, qua versjes. En daar heb ik een boek oeskreun en dat presenteer ik na een week in Gorter. En veilig is het, dat is vrij persoonlijk, maar mijn huid en mijn zusje ben nog net zo lang lieten verstaan en ik kreeg achter mijn koor en ik moest en zou een boek schreeuwen over versjes. En uiteindelijk is dat een soort van, het gaat over het verlies is maar van die twee. En over wezen worden, want u is mij wie er al niet meer. Maar ik gewoon over, hoe doet dat dan met versjes en het verbond tussen, ik wil het oplossen van sommige verdrietige situaties. Maar het schreeuwen van versjes of gedichten of verhalen. En daar kom ik maar naar boeten. Wat een heftig verhaal, joh. Ja, nou, het is net heftiger dan wat de meeste mensen mooi maken. Nee, maar ik verhoor niet dat het heel heftig. Ja, maar het is wel de basis van mijn bestaan als kunstenaar, zeg maar. En ik vind het gewoon leuk om dat te delen. Ik heb net middelleeftijd om zelf op ziek te gaan naar hitjes, dat mooie orenmeesken, mooi versjes te doen. Nou, toen ze maar schreeuwen, toch? Ja, en dat vind ik leuk. Maar ik vind het wel leuk om daarover te vertellen. En uiteindelijk zong ik natuurlijk heel graag. Dat lieten we dat net vierten. Hits, dat snap ik. Hoe komt het op een winkeldochter zit? Dat wist ik net wat dat weer. Maar dat is dus een winkeldochter is in een winkel. Die keep je dan ding in. Misschien bij de blokker wist dan keep je zo rere bad eentjes in. En die herinneren dan net zo goed. En dat ben de hoofdfiliaalhouder van de blokker die tocht, ja, maar dat rint, dat is een geweldig idee. Maar ja, die bleven gewoon achter de toonbank liggen. En dat nemen ze dan winkeldochters. Weer wat geleerd. Nijwijk, Gorter. Gist daar al in zitten? Of hast dan een band bij die? Hoe werkt dat? Nee, ik ben maar mijn muzikale maat Ruben Mulder, pianist. En we doen het twee aan. En dat is ik mooi. Ik zou het eerst alleen doen, maar dat is saai en zo'n jongen. En dan is de 16 auto naar... Het is een soort try-out, maar daarna was dus het loon in, toch? Ja, ik heb een paar try-outs in Gorter. Ik heb een try-out in Enschede, in het Wilmijk Theater. En in het Patronaat in Haarlem. En dan, daar komen dan ik weer wat mensen die hopelijk zeggen van, nou, dat wil ik wel graag het komende seizoen inboeken. Ooit had ik toch mijn mensen een stok en Waterman, dat er door een soort concept wie een trucje, een formule, zo schrijf je een hit. Besteedt denk ik net, hè? Alweer. Nee, de grap is dat is een heel mooi berichtje tot het versje wat ik van die spelen wil, van Jim spelen wil. Het is net ingestudeerd trouwens. Maar. Nee, maar het zou samen kennen. Ja. Scripted. Script. Dit is het minst scripted programma van de hele wereld, kan ik je hem vertellen. Nee, ik geloof er niks van. Wat stiet je nou? Nee, nee flauw. Nee, maar bijvoorbeeld het versje wat ik heb mooi een peer een versje van Maan schreeuwen. Nou, dat zal ik zo even spelen. Een muziekje. En dat wie bijvoorbeeld, wij hebben daar alles dienen wat in de huidige wetten van de top 50 net klopt. Dus er zitten maar 3 akkoorden in. Het is helemaal net een hele ingewikkelde melodie. Het is een verhaal. En even in het raamte van... Ik denk altijd dat het verhaal zeg maar wichtiger is dan alle trucjes eromheen. En dat is werd ik in dat programma nou op ziek ben van, ja, waar zit die verhaal? En elk persoonlijk verhaal is mooi. En dan is het al een hit, want dan heeft die gevoel naar boeten.
En de rest will follow. Nou, niet te zuinig ook. Als het ooit van Borsato was het al die artiesten versioen van prachtige noemers. Nog van Maan, dus gisteren met die mij de tijd, maar dat vind ik hartstikke mooi trouwens. Want die mag de generaties ook weer wat mij krijgen. Ja, zeker. Ben ik er nog songschrijvers die op een gegeven moment achterbleven? Nee, van de week zie ik mooi een orenzangeres in de studio en die zei van ja, maar het is wel leuk dat zo'n oude man, nog die jonge dingen doet. En toen dacht ik van ja, kut, dan zie ik in de spiegel en denk ik, het nog een liek ik. Maar ja, het is voor mij is ik wil altijd vernijen, dat vind ik leuk. Ik heb een hekel aan stilstand sowieso, dat is altijd, dan is maar achteruit, dus vooruit is leuker. Bij oude mannen. Nog even door zijn pet op en een bril op en dan krijg je een sikje. Maar Safie best toen nog net. Jan Dijkstra, ik vind het echt een hele eer dat je komt. Dat je veilig genoeg vielst om dit festje voor het eerst te doen. Het is een huge hit, dames en heren. Maar nu vertolk terug Jan Dijkstra. Ze zit hier alleen in de trein en ze duikt in haar jas. Ze kijkt uit het raam en ze vraagt zich af. Hoe zou het voelen mezelf te zijn? Soms doet het pijn, ze huilt maar ze lacht. Ze loopt door een wereld die niet aardig voelt. Onbedoeld zegt ze dingen die iedereen altijd zegt. Want nooit gaat het slecht, altijd oké. En ze lult met ze mee en ze lacht. Ze huilt maar ze lacht. En nu, ze laat het los. En nu, ze laat het los. Ze voelt zich alleen als ze loopt in de stad en ze kijkt in het raam, ziet een ander daar staan en ze weet wie het is, maar ze wil haar niet zijn en gaat door met de schijn. En ze lacht, ze huilt maar ze lacht. Wat als ze morgen besluit niet te schuilen, beter ik voor haar ware gezicht te ruilen. Zullen de vrienden die zij wil vertrouwen nog steeds van haar houden als ze huilt? Als ze huilt maar niet lacht. En nu, ze laat het los. En nu, ze laat het los. Ze laat het los. Ze laat het los. Laat het los. Ik zit hier alleen in de trein en ik duik in mijn jas. Kijk uit het raam en ik vraag me af. Hoe zou het voelen mezelf te zijn? Soms doet het pijn. Als ik huil maar ik lach. Wauw. Ja, die komt alleen binnen. Ze huilt, maar ze lacht. Op dit tijd is mijn ma natuurlijk een enorme grote hit. Hoe eerst bij zo'n dames zitten? Of net juist? Komt het zelf mijn idee? Hoe werkt dat? Nou, in dit geval is het dan zo. Ik zit bij een uitjouwer en zij zit bij een platenmaatschappij. Dat is een beetje in een firma. En die hebben een heel soort mensen vregen, dus componisten en producers, om bij elkaar te zitten in een huis. Dat hebben die en zij, ja, dan moest het safari stellen, zij rent dan gewoon in dat huis. Dat is gewoon een vakantiehuis. Ja. En iedereen zit en wij zien het op een hele liete sleepkamer, op een bed. Ik zit er op bed. Mooi maan. Ik heb nog een foto maken en die heb ik nog nooit mijn vriendin stuurd van hey, ik zit mijn maan op bed. Zoals je dat kent, net volle man van die leeftijd is. Weet je. Maar en dan is het gewoon de sfeer zie je. En het zitten dan 4 dagen zitten we dan bij elkaar en er komen zeg maar echt iets van 20 vestjes uit. Ja, en uiteindelijk komt dit vestje er uit. Verbaas je er wel eens hoor. Ik bedoel, die kijk flauw hoe je leeft niet, maar door de rest al heel lang mij. En ik is er dus 2-3 jaar daar in zo'n simmerhoes gezeten. Ik net voor het eerst. En dan komt er toch wel blijkbaar een hele stroom van ideeën, melodieën. Ja. Want het is vakwerk, hè? Ja, het is
Ja, het is natuurlijk, dat is zo. En het is een heel soort dwang, sowieso altijd. Maar alle dingen in het leven, best beter in worden worst. Maar het is uiteindelijk, voor mij is het natuurlijk gewoon geweldig dat ik altijd op zoek mooi naar de kern, zeg maar. En ik merk heel tijd dat hoe verder ik van de kern wil gaan, zeg maar, hoe slechter het wordt, wat ik maatje. En hoe dichter ik bij gewoon het gevoel blijf. En dat klinkt iets makkelijker dan het is, hè? Maar hoe mooier dat het wordt. Nijwieke, Gorter. Wanneer? Hoe laat? Het is middags, het is heel mooi. Hè? Het is een soort van tjerkje, zeg maar. Er ken nog wat mensen bij. Het rint al aardig goed, moet ik zeggen. Maar er ken nog wel wat bij. En het is om, ik geloof, 3 uur beginnen we. Dus het is maar een jaar of 3 in de wezen. Misschien ooit even op het podium Gorten, ja. Maar en ik zal het nog wel even op alle social media zetten. Dus ik leef dit jongen, dat doe ik nog gewoon. Zeg maar. Ja. We doen mij. Ik vond het leuk dat je er weer wierst, Jan. Blijf komen, blijf schrijven. En nogmaals, ik vond Piekenvel een mooi dat je toen weer live gedaan moest. Dank u wel. Dankjewel, graag gedaan. Jan Tekstra, jouw applaus. Ja! Jan draait al even, wat zegt u, Jan? Dan moest ik nou nog in dwaan of net? Of moet ik gewoon dit weer? Hè? Dit weer, ja. Ja, nee, heel goed. Nee, ik dacht ik moet nog in. Ik dacht ik moet er nog in dwaan, maar nee, dat is klaar. Volgende keer. Nee, leuk. Ik kom graag waarom. Ja. Dank u wel, Jan Tekstra. Ja, maar ik ga Noorderlichtje nog en Milo. Dus we gaan nog een muzikaal feestje vieren, dames en heren. De domme oren teach ik mij de band uit Dokkum, Sweet God Animals. Die staan lessen in een hele grote zaal in Amsterdam. Weer een soort pre- en afterparty. En daar is een leuke clip van maken. Dus worst hem even draaien, Frede Mickey. Ja, natuurlijk. Jong talent. Jou we graag de kans. Dit is ze. Sweet God Animals. Resonate with us, wave after wave. Is it a question I've lost? Day after day, I cannot resist the temptation until eternity. It is impossible to reach the surface. Resonate with us. Isolation. See the question I've lost. Resonate with us. Sweet God Animals, jawel, kom je door bij fantastische band en hoe het hier de best even in de studio hier te spelen. Ze Noorderlicht, maar die hebben we uitnodigen in het rand van, ze binnen fantastisch trouwens, ze maakt mooie muziek. Ze zijn jong, ze zijn hip en ze doen mij gewoon de Friese lente sjouw en auto. Weer even kwart, straks nog wie het weidiger. Mooi affiche, onze posterboy, Volkert, hoort hem omheen. Ja, geweldig. Jong en oud bij elkaar, dag maar lokaaltje, Noorderlicht, gaan ze maar terug mee horen. Meestal al United. Ja, dat geldt voor elke een die het meedoet, die hele week lang, zeg maar. Dokkum Locatie heeft natuurlijk een heel grappig ding bedacht om al hun platen te spelen op allemaal verschillende dagen. Ja. En die sluiten dan ook al op het Free Festival op een zaterdag aan het eind van de week. Ja. Daar staat Noorderlicht uiteraard ook. Plus nog een heleboel andere acts. Het is een beetje staalkaart van de Friese popmuziek, no? Ja, dat is het absoluut. Dit is wat er aan de hand is, dit is wat er gebeurt. Ja, en dat laten we ook zien in het magazine. Dit is een speciale uitgave. Gaan we 1 keer per jaar doen met Friese Lente. Om te laten zien wie er in Friesland zijn kop boven het maaiveld uitsteekt. En door middel van interviews die door 3 voor 12 deden binnen. En
vormgeven met de cowboykillers zorgt dat ook weer voor een extra mooie input. Ja. Naast al andere dingen, zoals bijvoorbeeld ook de Friese Vinylclub, die ook diezelfde dag hun eerste release doet. Met Hilbrand, dus ook heel mooi. Mama, kom straks weer om. Ja, hartstikke mooi. Volkert, lees de poster maar even Del. Ik ga eerst naar de heren van Noorderlicht. Leuk om te binnen, jongens. Ja, zeker. Je mist het net, maar je hebt hier al een heel tijdje op mijn verlanglijstje. Ik denk, ik maak die man van Noorderlicht eens even ha. Ik vind het fantastisch. Je bent lekker, je hebt maar lekker volgens mij meer, of niet? Ja, het gaat best wel prima eigenlijk. Dat is best. En leuke kansen. Ja. Wat moet dit hier van je brengen? Ja, natuurlijk zo vol mogelijk optreden, neem ik hoor. Of hebben nog gruttere plan? Ja, samenwerkingen altijd ben we maar bezig. Soort naar muziek uitbrengen. En ja, ik denk daarnaast optreden vooral dat wel de focus heeft, ja. Hoe lang ben je bezig? Ik wat minder lang dan Jomar en Juri, maar nu in deze formatie ongeveer 2,5 jaar, denk ik. Okay. Nou, als ik al een hele tijd. Ja, zeker, klopt. Hoe zit het? Raps, beats, de hele producerskant, hoe hij hem dat verdeelt? Ja, doe je hem dat zelf? Of, Ja, we doen wel alles zelf, ja, klopt. Jury doet vooral de beats en we schrijven en zingen en rappen. Ja. Is er een soort thema waarom te vinden in je werk steeds? Of vernijdt dat steeds? Ja, het gaat toch wel een soort feestjes en ik wil een beetje ons karakter, dus dat we wat een beetje debiel binnen. Oh, lekker. Ja, precies. En ja, feestjes, drank, drugs soms, ja. Oh, heerlijk om bij jong te wezen. Ja. Nou ja, we constateren dat ik ben een oude lul, dus ik ga een ballon. Straks nog noemen, maar we hebben geen mij. Het nummer, je hebt geen idee. Ik ben heel benieuwd. Ja. Studio is al jou. Noorderlicht, dames en heren! Het is wel gezellig hier, Bas. Super gezellig. Per nummer te doen. Shout-out aan Matteo, sowieso. Sowieso, shout-out 0514. Het is 8 uur 's ochtends, na een lange nacht. Ik ben tappie van de liquor, net zoals verwacht. Ik ben voor haar gevallen, lang op de straat. Ik weet het is het liefde, maar vertel me eens je naam. Vertel me eens je naam. Oh schat, we kunnen gaan. We gaan naar mijn crib of naar de club hier om de hoek. Een ontbijtje bij de heen, maar jij bent precies wat ik zoek. Oh, ik heb geen idee, baby hoe je heet. Nee, ben al dagen van de kaart en ik voel me vreemd. Ik heb geen idee, iedereen lijkt the same. Ik ben tappie van de liquor zoals everyday. Kom we lopen over straat en ik heb geen idee waar ik ben, wat ik doe en hoe je heet. Kom we lopen over straat en ik heb geen idee waar ik ben, wat ik doe en hoe je heet. Ik heb geen idee, baby hoe je heet, oh hoe je heet. Ik heb geen idee, baby hoe je heet, oh hoe je heet. 3 dagen, 4 dagen, ben al 5 dagen van huis. Mijn vrienden blijven vragen, Jelly, wanneer kom je weer thuis? Maar ik loop met wie? Geen idee. Identiteit is anoniem, nee zij heeft geen idee. Het is vreemd dat ik hier loop, zonder te weten waar ik ben. Maar ik ben een vreemde fan, dus het is niet vreemd dat ik hier ben. Weet niet wat er is gebeurd, girl, het loopt altijd uit de hand. Ja, ik ben een sukkel, want ik krijg geen verstand. Oh, ik heb geen idee, baby hoe je heet. Ben al dagen van de kaart en ik voel me vreemd. Ik heb geen idee, iedereen lijkt the same. Ik ben tappie van de liquor zoals everyday. Kom we lopen over straat en ik heb geen idee waar ik ben, wat ik doe en hoe je heet. Kom we lopen over straat en ik heb geen idee waar ik ben, wat ik doe en hoe je heet. Ik heb geen idee, oh baby hoe je heet, oh hoe je heet. Ik heb geen idee, oh baby hoe je heet, oh hoe je heet, oh. Noorderlicht, ze nog aan, ze nog een nummer. We beginnen eerst het Nijs. Alweer? Ja, dan gaan we erop. Top, jongens. Fonza in mineur. Bel je de Plameco plafonneur. Plameco plafonds. No ek in snits. Snijn in Bureau de Vries. Schroefster Barbara van Beukering over haar nieuwe boek. Als ik het voor het kiezen had, zou ik heel graag mijn kinderen zo'n afscheid gunnen als mijn moeder mij gegeven heeft.
Zij heeft van mij de dood licht gemaakt. En hoe Friesland? Ik heb me eigenlijk ook een beetje afgezet tegen Friesland en tegen Drachten. Maar? Ik voel me veel meer Fries dan ik dacht. Ik wil terug. Ik wil terug. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Weg met groene aanslag. De hoge drukreiniger van Power Plus maakt je terras heerlijk fris. Een superkrachtige reiniger voor een superlage prijs. Van 149 voor maar €99. Schoonmaakklus? Multimate of Hubo helpt. Naar je meubels neder? Gooi jouw oude meubels en bedden net voort tijdens de Grutte inruilactie bij Woonvoordeel de Vrede. Binnen deze meervoudig als jouw tinken. De actie is geldig, automatisch sneu, 28 maart. Bij Woonvoordeel de Vrede. Transportwijsandje op een jouwer. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Straks verder onderhoor met de band Milo. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Tiete Seijers. Het nieuwe zwembad in Boetenpost wordt dik €1.000.000 duurder als begrutte. Dat komt door hogere bouw- en installatiekosten, zei de gemeente Acht-Karspelen. De bouw waar 2 jaar geleden roest op €6 miljoen. Het college van burgemeester en wethouders baalt ervan dat het nou zoveel duurder wordt, maar wil de bouw wel terugzetten. En dat komt ook wel goed, denkt wethouder Jouke Spoelstra. Wat al besloten is, is dat we zijn van, we nemen het net structureel mee in de begrutting. Die pakken vanuit de algemene reserve de investeringen in één keer. Nou, jouw jongen Acht-Karspelen zit net dik in de centen. Die had op dit moment wel een behoorlijke algemene reserve. Dus het is mogelijk om het eruit te halen zonder dat het de kosten weer van andere projecten of dat tarieven of weet ik veel wat omhoog gaan in de gemeente. De nieuwe coalitie van Ameland 1, Algemeen Belang, Ameland en VVD is heel wat steviger als het eerdere college op het Ameland. Dat zei Jan Wibier, die de oude mannen de coalitievorming op het eiland begelaat had. De 3 partijen hebben met elkaar 8 van de 11 zitten in de rieën. En dat is een goede positie om te besturen, denkt Wibier. Dat is een flinke meerderheid en op zich ben ik daar blij bij, want het is toch wat steviger, zeg maar steeds, maar alle respect voor de vorige coalitie dan die coalitie, want die hier dus maar saai zit. En dat die natuurlijk wel een hele krappe meerderheid in de gemeente. Dus dit is wat een stevigere coalitie. Fietsenfabrikant Axel van het Jereveen zet dit jaar flink in op de leasemerk voor fietsen. Het bedrijf zet dat mensen hield dit vaker geen fiets meer keepje voor haarzelfs, maar erin leasen. En daar wil Axel op inzetten. Het bedrijf ben in januari voor het eerst de merken Koga, Batavus en Sparta ek on voor privélease. Zakelijk leasen gebeurde al langer. Het project van de Zoan Boeren op Schiermonnikoog om haar bedrijf flink in te krimpen en uit te schakelen op natuurinclusief borkjen rint flink achter op schema. Grootste stroffelblok is een bedrag van €2 miljoen voor de boeren om haar inkomen op peil te houden in de tijd dat ze aan het oerstappen binnen. Daar wordt al skoften hoe praat, maar de boeren houden er vertrouwen in dat het goed komt, zei een van haar, Ludie van der Bijl. De boeren die staan er nog steeds voor 100% achter. Nou ja, en ook omdat we binnen wel zat hier en we hebben zelf een keuze, we moeten een bepaalde kant op. En daar staan ze 100% achter. Het waar dan. De loft is bruin, het is wel meer droog. Er zit een matige en vrij krachtige en wat eerstelijke wind en het is zo'n graden. Morgen dan is de zinnen erbij. Letter op het dag ieder kans op Rijn. Morgen wordt het 9 graden, snijn, Rijn, maar ek zinnen en dan wordt het 11 graden. Wanneer je in Friesland en hebben je een stuk keusgebied, blijf lekker thuis. Keusgebied Friesland biedt een gratis helje- en bringservice. 06 21 38 68 51. Met een Bouwgarant-aannemer zit je altijd goed. Want dan kies je voor gediplomeerd betrouwbaar vakmanschap. Bouw zeker. Met Bouwgarant. 15 maart, Australië. De start van het Formule 1 seizoen 2020. Wil jij je vrienden, familie en collega's laten zien dat jij de beste Formule 1 teammanager bent? Speel dan nu F1 Teammanager en maak kans op mooie prijzen. Meld je aan op f1tm.nl. Elk punt telt. f1tm.nl. Ga je bouwen of verbouwen? Je bouwt zeker met Bouwgarant. Wat een waar krijgen we vriezen met hier in de Corus heen net? Is jouw technische installatie klaar voor de winter? Goed onderhoud voorkomt dat jou onder een koude douche komen te staan. Met een service- en onderhoudabonnement van Koninklijke Damstra zorgen wij dat jou er het hele hier loffelijk bij zitten. En dat al 110 hier. Als dat net koninklijk is, show voor alle info op damstra.nl.
Sammy leidt een prachtig affiche. En dan kun je hem ook nog in verschillende kleuren krijgen. Reed en in geel. En daarop staat met hele grote letters Dokkum locatie. Hier wie last lien nog de gast bij ons Noorderwien Live. Vanwege een prachtig album trouwens. Het is de Duitse groep DAF eren. Toch hun noemers te spelen. En daarom zit Sjouke Auto hier. Hebben we Noorderlicht hier. Maar die staan toch bij mij al op het verlanglistje. Dus ik mag het een keer van komen. Die Friese lente. Ja, dus hij is al. Begint mij een liedje-idee. Ja. En ze haast heel Friesland mee. Ja, loopt helemaal niet te klauwen, zoals gewoonlijk. Dat zijn we net ook al. Zij dat wat over de sfeer op dit stuit in Friesland uit te houden op popmuziek? Ja, er is gewoon heel veel te doen. In verhouding met 20 jaar geleden, dat wees je misschien ook wel, ja. Is het gewoon ook. 36 keer zo druk worden. Dus, en er komen steeds meer nieuwe acts bij en het niveau gaat steeds omhoog. Verklaar het eens, hoe kan dat? Nou, het binnen 10 verhoren, is Friesland verhoren? Dat onder andere ook, maar ik denk ook dat bijvoorbeeld door die popopleidingen hier en door dat de infrastructuur voor popcultuur met name door de provincie ook gewoon veel beter geworden is de laatste jaren. Waardoor er veel meer input is, veel meer plakken om te spelen, veel meer, er gebeurt gewoon veel meer. Ja. Mensen blijven dan ook makkelijker hangen, trekken niet allemaal mee weg. Ja. Gewoon omdat het hier interessant is. Er gebeuren vanzelf mooie dingen. Ja, zo is dat. En nou ja, in die Friese Lenteweek bijvoorbeeld ook. We hebben nou weer een nijproject, dat heet Stage Europe Network. Doen we jaarlijks 2 uitwisselingen. Eén met dit jaar met Noorwegen. Dus er komt tijdens de Friese Lente hier een Noorse band. Die gaat samen met Feral Tides uit Winjewouden. Gaan ze een week lang zeg maar, bij elkaar op een lip zitten, nummers maken. Nou, dan komen we bij in de studio, denk ik. Ja, ik heb wat Volker te wisselen, maar dan mag van de weekend nog even Noors leren. Oh. Ja, dat zie ik je nog net verteld. Nou, dat lijkt wel wat op Friesk. Ja, nou, ja. Maar goed, die had naar je wiki vreetje, maar dat ben van die projecten, hè? Ja, dat ben van die projecten die het makkelijk maken om niet alleen acts hierheen te halen, maar ook naar het buitenland uit te sturen. We zijn van plan toch dit jaar bijvoorbeeld ook naar Oekraïne een act te sturen. Dus misschien zou dat wel een heel bekende act kunnen wezen, wie weet het. Maar mij toch niet hoe ze is. Daar mag ik nog niks over zeggen. Ik kijk ze ook helemaal niet aan. Is het om jaren, hè? Ja. Nee, ja. Ik kom aan weer bij. Ja, nee, praat aan nog een piep voor 4. Ik wil eerst weer naar Noorderlicht. Mooi. Ben je een groep, een collectief, hoe project? Hoe show je hem dit zelf eigenlijk? Wij zijn een boyband, zoals je zelf. Oké. Ja. Oh, dus te gek. En was ik er een beetje tussen? Ja, daar is wel bij. Wij hebben vacatures, dus ja, er zijn meer ommeldingen, maar ik kan het altijd proberen om uit te doen. Hey, je maakt echt hele toffe muziek. Ben je de provincie al regelmatig uit of net? Ja, af en toe Groningen, Amsterdam, Utrecht. Ja. Studentenverenigingen, zulke dingen. Nee, maar dit hoeft dan alleen tot Friesland, hè? Nee, zeker niet. Het kan overal natuurlijk. Is dat de grote droom? Gewoon tropbrekken en dan lekker on tour en constant met muziek bezig zijn? Dat is een hele leuke bijkomst, ja. Dat zou wel vet zijn. Ja. Nou, we gaan kijken naar Sjouke, hoe de opleiding doet door de Academie voor Popcultuur. Ja, klopt. Hoe lang was het nog? Nog, als alles goed gaat, 3 jaar nu. Oké, nog een hele tijd. Ja, de hele tijd. Toffe opleiding? Ja, heel leuk. Leuke leerlingen, leuke docenten, echt tof. Okay. Wanneer speel je hem? Bestel de komende weken, waar speel je hem? Bij het Free Festival. Ja. Welk podium bedoel je? Ja. Arena, volgens mij. Arena. Ja. Bestel hoe laat dan? Eindig je volgens mij, dus zo'n rond 12. Ik check het aan wel even een minuutje. Noorderlicht, nog een nummer, welke? Doorreis zit het nummer. Oké, live in Noorderwien! Let's go. Hey, geen nummertje, dan gaan we er weer vandoor. Ben je klaar voor? Klaar, ja joh. Oké, let's go. Hey. Ik blijf van de move, ik kan niet stilzitten. Al laat ik hele scherpe naald in mijn bil zitten. We doen het goed, mensen zien wat we doen. Maar voor mijn gevoel kan het allemaal nog veel dikker. En deze dagen ben ik niet langer die dude zonder visie. Grap, ik heb ambities en die zijn heel groot. Breng mezelf in conditie en leer om te springen, want de lat die ligt heel hoog. Dus thanks voor het aanbod, maar ik ben op doorreis. Ik denk niet dat ik stop, ik ga door all night. Moet zorgen dat ik alle competitie voorblijf. Want binnen no time is het voorbij. En ik wil maximaal genieten. Kan altijd nog tijd verliezen. Ja, focus vooruit, ik kijk alleen maar vooruit. Bro, we zijn op doorreis. Ik ben on the road en het win in mijn rug. Ik heb de win in mijn rug. Hey. Ik weet niet hoe het loopt, nee. We kan voorlopig niet terug. Ik kom voorlopig niet terug. En als je wil mag je mee. Tuurlijk, je mag mee. Het is allemaal oké. Het is allemaal oké. Bij de plek, bij de spijt. Ja. Schat bij ons ben je safe. We zijn op doorreis
naar een onbekende bestemming. Kleine jonko, grote schap, ik ben in de stemming. Zit het in een wagon met mijn voeten op het dashboard. Jelly is de Bob, dus we drinken nog een fles op. Prima, zet nog maar een stempel op mijn paspoort. Kleine pauze en on to the next job. Voor mijn gevoel ben ik altijd op prijs. En gezelschap onderweg stel ik altijd op prijs. Dus als je wil mag je meeliften. Op de achterbank kunnen er nog 2 zitten. Ik heb nog een beetje booze, je mag meesippen. En als je wil, nou dan kunnen we die J splitten. Wow. Ik heb geen idee waar we naartoe gaan. Geen idee. Maar we hebben weinig tijd, better move on. Nog niet ready om te settelen, dus mezelf kennende blijf ik on the road. En als ze vragen naar de zeng ze, wow. Ik ben on the road, het de wind in mijn rug. Het de wind in mijn rug. En ik weet niet hoe het loopt. Geen idee. Maar ik kan voorlopig niet terug. Ik kom voorlopig niet terug. En als je wil mag je mee. Tuurlijk, je mag mee. Het is allemaal oké. Het is allemaal oké. We hebben plek bij de space. Schat bij ons ben je safe. Je wil vertrekken met de noorderzon. We gaan morgen lekker vroeg weg, Bas. En fuck een tom-tom, ik voel de horizon. Wie gebruikt er überhaupt nog een tom-tom? Ja, je mag mee, het maakt niet uit voor ons. Kom er maar lekker bij iedereen. Want we rijden en we zien wat er voor ons komt. Wat er voor ons komt, ja. Lange dagen, korte nachten. En geen idee wat ik morgen kan verwachten. No worries, mijn zorgen kunnen wachten. Ik ben ready, mijn bagage laat ik achter. Klaar om te vertrekken naar die plekken waar ze hebben wat ik zoek. Een klein beetje rust, want ik ben moe. Geen tijd te verliezen, dus ik zet die wekker vroeg. En je weet wat ik zal zeggen wanneer je me hebben moet. Hey, ik ben on the road en de wind in mijn rug. Hey. En ik weet niet hoe het loopt, maar ik kom voorlopig niet terug. Ik kom voorlopig niet terug. En als je wil mag je mee. Tuurlijk, je mag mee. Het is allemaal oké. Het is allemaal oké. We hebben plek bij de space. Schat bij ons ben je safe, oh ja. Dankjewel, dankjewel. Fantastisch, fantastisch. Noorderlicht, ze binnen dus de Sjen tijdens de Friese lente. En ik hoop tot de volgende keer dat jullie weer wat tradities hebben. Kom je dan weer waarom? Komen we weer om. En voordat we fut gaan, Willem, wij hebben wat moois voor die. Want wij zitten natuurlijk al in die blouses van. En we dachten, nou, het wordt wel tijd voor wat oors. Ja. Dus bij deze hebben we een mooi shirtje voor die. Ik beloof dat ik maar aan Noorn doe. Ja, dat hopen we. Ja, nee, bij deze doe ik. Dankjewel. Bedankt. Dames en heren, Noorderlicht. Geweldig. Aas is terug met Milo, de band. En dan zit ik dan de t-shirt onder dat belofte Max Schuld. Sjouke, fantastisch. Dit is echt geweldig, hè? Ja, super mooi. Wij kunnen oude lul wijzen, maar dit spreekt toch altijd door? Ik vind het een van de revelaties van het laatste jaar. Ja, absoluut. En ook live is het echt lachen. Ja, maar dit zit toch als een hoek? Super goede show en hele goede vette beats. Ja. Dus ja, en dat allemaal uit het ghetto van Oude Merum, zeg maar. Dus hartstikke mooi. Levensgevaarlijk, hè? Ja, nou. Goed, jongen. Ik kom aan bij die voor het spoorboekje. Maar er gebeurt van alles in die Friese lenteweken. Van Noorderlicht komen we op oren. Fantastische, jonge, talentvolle mensen. En nu moet ik even in het Nederlands praten. Ja, je kent één zin Fries, geloof ik? Ja, ik heb wat ingestudeerd voor je. Hagoeie Willem, hoe is het nou met die? Nou, best genoeg, joh. Fijn. Hoe is het met die? Goed. Ja, mooi. Stel even de band voor. Ja, wij zijn Milo. Ja, dat dacht ik al. Ja, maar wie heb je meegenomen? Wouter, Max, Sjoerd, Laurens. En Milo zelf. Ja. Hoe is dat om je voornaam als bandnaam te hebben? Makkelijk. Is toch leuk? Ja, dan vergeet ik hem niet. Nee, precies. Als je dan wordt omgeroepen, dan weet je tenminste dat het over jou gaat. Ja, precies. Ja. Leuk man. Druk. Nieuwe single uit. Klopt, ja. Wishing Well. Ja. Fantastische clip trouwens. Dankjewel. Ja. Waar opgenomen? Ik zag een theater en ik zag een geweldige danseres. Ja, we hebben het opgenomen in Odeon in Zwolle, theater daar. Ja, daar komen we wel vaker en we mochten daar een keer een ochtend de zaal gebruiken. Ja. Ik las een persberichtje, heel kort door de bocht, maar een beetje uit een wat andere Milo dan we gewend zijn. Zijn jullie een beetje buiten de gebaande paden gaan voor jezelf? Nou, dat valt misschien wel mee. Nee, we hebben in ieder geval nu wel ons pad gevonden, zeg maar, met de nieuwe singles. Ja, ja. We zijn een tijdje geleden ook geweest met onze eerste EP. Ja. En volgens mij zijn we nu echt wel op het goede pad. Toch weer een paar stappen gezet? Dat denk ik wel. Ja. Wat wordt jullie eerste nummer? Wij gaan Man in the Wall eerst spelen. Dames en heren, Milo! Freight train, dead weight. This is more than I can take. But it happens time and time again. Tons of people selling Jesus.
pieces, searching for a common weakness. Would you please give yourself a break? I might as well start talking to the man in the wall, 'cause they know my name and they know who to call. No, they don't mind, they listen to it all. They're the man in the wall. Listen, I got something I'd like to share. I'll tell you about the when and where. For now, I keep you on your toes. See my audience grow taller if I throw in some big dollar. That's if I even have a choice. I might as well start talking to the man in the wall, 'cause they know my name and they know who to call. No, they don't mind, they listen to it all. They're the man in the wall. They don't mind, they listen to it all. They don't mind, they listen to it all. They don't mind, they listen to it all. Misery, tell me what's alright. We need something to keep us up at night. I might as well start talking to the man in the wall, 'cause they know my name and they know who to call. No, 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 they don't mind, they listen to it all. They're the man in the wall. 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 Fantastische band. Mooi dat ze hier web binnen. En ik wil leuk hoe dat creatief altijd weer een soort zoektocht is naar sound, songs en dat soort dingen. Is dat een band gebeuren bij jullie? Of ben jij degene die met een idee komt en vooral thuis zit te leiden in je eentje? Nee, dat laatste niet. Ik schrijf het merendeel van de liedjes. Maar uiteindelijk gaan we gewoon met z'n allen kijken van hoe kunnen we dit arrangeren als band. En hoe past het bij ons als band ook qua sound. Dus uiteindelijk zijn we er gewoon met z'n allen, staan we er gewoon gelijk in. Ja. Ik had net Jan Tekstra hier en die heeft dan van die schrijfsessies in. Dan duiken ze in zo'n vakantiehuisje voor 4 dagen en dan moet er allemaal ideeën uitkomen. Is dat ook een manier die jullie zouden kunnen of willen? Of het begint wat eerder met jou alleen eerst dus? Hè? Vaak. En ik schrijf ook wel met anderen. Soms met één iemand samen. Maar ja, kijk, we zouden ook wel gewoon in een hutje op de hei willen zitten en gewoon een week lang met muziek bezig zijn. Dat zou... Ja, zeker. Ja, dat zien we allemaal wel zitten. Ja. Volgende keer. Goed, welk nummer ga je nu doen? Wij gaan Miss Sunshine spelen. Milo! Bright flowers of indigo, right where it used to snow. It makes sense to not
sunshine, a cure for winter blues. You're not too kind, and you're giving me no excuse. Miss Sunshine, you make me come alive. Help me leave the darker days behind. My Miss Sunshine, a cure for winter blues. You're not too kind, and you're giving me no excuse. My Miss Sunshine, a cure for winter blues. You're not too kind, and you're giving me no excuse. My Miss Sunshine. Ja, Milo. Wat een heerlijke te gekke band. Met even een instrumenten omgooid worden. Wordt nog even bijstemd. Ja, kijk uit hoor. Het is een gevaarlijke studio voor alles wat snaar is hier. Ja, het duurt ook wel even voordat dit klaar is hoor. Goed, zeg je die dingen. Speciale akoestische. Ja, dat is een nieuwe gitaar. Dat is de eerste keer dat ik hem gebruik. Is hij nieuw of nieuw tweedehands? Nou, zo, Of tiendehands of 20e-hands? ik weet niet hoeveel de hands hij is, maar hij komt in ieder geval van voor de oorlog. Oké. 1939. Jeetje. Ja. Ja, dat is wel... Ja, als we toch bezig zijn, dan vertel ik het verhaal even. Dit is dus serienummer 13.778. En er is dus een museum ergens in Dalfsen, vlakbij waar ik woon. Ja. En daar hebben ze een Epiphone museum, dus een Epiphone. En daar hebben ze dus nummer 13.777. Nee! Dus gewoon, het is op dezelfde dag gebouwd in 1939. En nu zijn ze 10 kilometer van elkaar vandaan, zeg maar, in de buurt van Dalfsen. En hoe is die bij jou in je handen terechtgekomen? Of misschien wel in je armen? Nou, ik werk sinds kort bij de Fellowship of Acoustics. Dat is een gitaarzaak in Denerswaard. Ja. En als daar wat mooie gitaren binnenkomen, dan ben ik een van de eerste die dat ziet. Ja. Dus dat is heel gevaarlijk. Ik ga je niet een bedragen vragen, maar hier heb je even voor moeten werken? Of? Ja. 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 Oké, werk genoeg. Ja. Hey, concrete plannen verder? Ja, single is uit. Prachtige clip nogmaals. Ziet er heel mooi uit, dus dat is nu even. Maar even iets langere termijn. Wat zijn verder de plannen? In oktober gaan we ons album uitbrengen. Kijk. Dan gaan we nog een keer aankondigen wanneer precies. Maar dat wordt oktober, dus dan is het ons debuutalbum. Ja. Nou, kom je hier gewoon weer terecht. Graag. Ja, nou, bij deze. We zetten straks een datum. Nog één nummer te gaan. Oh, dat is een... Ja, ik heb wat water meegenomen. Hij pakt even een pot bier bijna, maar goed, het is gewoon een keer wetter, dus dat komt goed. En de tappen helaas in het café staat niet aan. Dus. Nee, precies, daarom heb ik water meegenomen. Zo. Wat is hier, wat gaan jullie nu spelen? Onze single, Wishing Well. Ah, tuurlijk. Milo, live in Noorderwin! So I'm telling myself to be lonely. It's a reason for staying in bed. I wonder if I'm the exception that's breaking all the rules, or if I'm just a fool. And I try to keep on working it out, but I keep throwing all my money down the wishing well. And I try to keep on working it out, still I'm holding on to something I don't understand. And I keep throwing
there's something I don't understand. And I keep throwing all my money down the wishing well. And I try to keep on working it out, but I keep throwing all my money down the wishing well. And I try to keep on working it out, still I'm holding on to something. And I try to keep on working it out, still I'm holding on to something I don't understand. Oh, I've been trying for so long, but I can't break this spell. Still I'm throwing all my money down the wishing well. Milo Groenhuizen, Max Kerkhoff, Wouter Hidding, Sjoerd de Vries en Laurens Hofmeisje. 4 binnen dus de band Milo. Single is uit, is op YouTube te zien. Prachtige clip. Nogmaals is ik erbij mij een hele mooie Doornsteres. Opname in een mooi theater nog. Ik neem aan dat hij ook gewoon te downloaden is. Spotify en al dat soort zaken. Overal, ja. Overal. Overal, echt wel. Ja, ja. Veel succes met het album. Ik hoop jullie in oktober en november hier weer te treffen. Heel graag. Tot dan. Jongens, dank u wel. Dames en heren, Milo! Ja, dat is een leuke band. Leuke band. Onthoor het. Milo Music. Kist het ook nog op Facebook zien. Ik ga nog één keer naar Sjouke en Autota. Ja. Sjouke, even concreet. Die hele wanneer begint het? Jong dus, hè? Vanavond gaat het los met de EP-presentatie van Sunborn in Iduna. En dat Topband trouwens, ik. Ja, en het gaat deur tot komende zaterdag 14 met het Free Festival in Neushoorn. En daartussendoor op allerlei plakken van alles en nog wat. Het mooie is dat er niet alleen de grote en de usual suspects meedoen, maar ook plakken als Pingium, Cornium, Donkerbroek, neem maar op. Mooi toch? Dus super geweldig. Dus ik ben heel benieuwd. Wist dit overal alles publiceert? Data, zalen? Op een website van Frieselente, gewoon even googlen. En op Facebookpagina en ook bij Friesland Pop is het allemaal van vinden. Dus ja. Dank u wel, succes. Oké, bedankt. Friesland, onderhoor mijn Noorderlicht. En ik ga tussen het t-shirt gewoon hier als de radio ervoor hartstikke. Ik zit nog echt met zwitten per kop. Maar ik heb het beloofd, Noorderlicht, hartstikke leuk binnen onderhoren. Dus ik doe aan met die Friesland. Net stenen met erin. En je kunt de rest dus qua informatie vinden op internet. Straks een feesttoeren. Met Reina van Zandvoort. 40 jaar is al onderwijs in de muziekwereld. En Joert brengt het haar in deze studio. Het feest straks hier in Noorderwiel Live. Graag gedaan. Voor elk die wat te sissen had, voor elk die wat zezen vol. Ik zal altijd zijn vrijheid van meningsuiting verdedigen. Discussies. Leuk trouwens met dat Fries. Een powercollege. Waarom zouden we het niet een keer anders doen? Of mijn muziek. Yes, I know when Jesus saved me. In de wekelijkse talkshow Iepen Up Live komt alles voorbij. Past die bij je of niet? Kom los, praat mij of hark je mij. Alle waanzies van 8 uur aan in Muziekcentrum Neushoorn in Ljouwert. Naar je meubels nedig? Gooi jouw oude meubels en bedden net voort tijdens de Grutte inruilactie bij Woonvoordeel de Vrede. Binnen deze meervoudig als je tinken. De actie is geldig. Automaat sneu. 28 maart. Bij Woonvoordeel de Vrede. Transportwijsandje op een jouwer. Het eerste lipaai van 2020 is er. Ik zie het geen jeugd. Het is juist geen heid, maar zomaar meer het veel dingen. Oer graaidevogels en de frustratie oer het verlies van een oude plattelandstraditie, het ijshockey. Snijdejoen in Friesland ook, man van het vrije veld. wozmeld.nl. Is uw WOZ-waarde te hoog? Maak gratis bezwaar en bespaar direct tot honderden euro's. Ga naar wozmeld.nl. Friesland staat geen seconde stil. De Leeuwarden Courant levert jou altijd en overal actueel nieuws, achtergronden en infotainment uit jouw regio. Leef mee met alles wat Friesland beweegt. In de krant, de app en online. Neem nu een proefabonnement van 4 weken. Ga naar lc.nl/radio. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Lieselot Thomassen met het NOS-journaal. Het aantal coronagevallen in Nederland is gestegen naar 128, meldt het RIVM.
Dat betekent dat er ten opzichte van gisteren 46 patiënten zijn bijgekomen. 5 van hen zijn opgenomen in het ziekenhuis, de rest zit in thuisisolatie. Eerder vandaag werd bekend dat een man van 86 uit de Hoekse Waard aan het virus is overleden. Hij is de eerste coronadode in Nederland. Bij een aanslag in de ambassadewijk in Tunis zijn volgens persbureau AP 5 politieagenten omgekomen. Dat zou bij een controlepost dicht bij de Amerikaanse ambassade zijn gebeurd. Volgens Tunesische media deden 2 mannen op een motor alsof ze agenten iets wilden vragen. Vervolgens lieten ze een bom afgaan. Rotterdam begint dit jaar met de bouw van 700 tot 1000 flexwoningen. De gemeente hoopt dat dat een oplossing is voor veel mensen die met spoed op zoek zijn naar een huis. De woningen blijven maximaal 15 jaar staan. De tijdelijke huizen kunnen veel sneller worden gebouwd dan gewone huizen, zegt de gemeente Rotterdam. Ze zijn vooral bedoeld voor starters, jonge leraren, agenten en mensen die snel moeten verhuizen vanwege een scheiding. Een deel moet dit jaar al klaar zijn, een ander deel volgend jaar. Ridouan Taghi is volgens zijn advocaat ernstig mishandeld bij zijn arrestatie in Dubai. Advocaat Wesky zei in de rechtszaal dat Taghi onherkenbaar was door verwondingen en zwellingen en dat hij nauwelijks nog kon lopen. Taghi is vandaag zelf niet bij zijn berechting in de zwaar bewaakte rechtbank in Amsterdam-Osdorp. In de omgeving stonden voorafgaand aan de zitting veel zwaar bewapende agenten. De zitting werd even stilgelegd omdat Wesky een aantal namen wilde noemen van betrokken opsporingsambtenaren. De rechtbank voorkwam dat uit veiligheidsoverwegingen. Het weer: vanuit het westen opklaringen, maar nog wel kans op een bui. Er waait een matige tot vrij krachtige noordwestenwind en het is 8 graden. Morgen bijna overal droog en zon. Zondag weer regen. Dit was het NOS Journaal. Ja, ze is nog hier een oeren te gaan. Mij, de column van Volker Wesseling, maar de rest van het oeren. Alleen maar Reina van Zandvoort. 40 jaar is al onderwijs. Ze viert haar jubileum. Had ze al in de kroeg in, maar Joertek in de Noorderwie studio. Graag tot Alex. Sterk en glanzend haar en je haarvolume ondersteunen? Kruidvat helpt je. Met de nieuwe Lucovitaal haarvolumecapsules. Lucovitaal, krachtig en goedkoop. En nu 1 + 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Nieuwe bus nodig. Druk, druk, druk. Geen tijd voor proefrit. Mocht er eens een dingetje zijn, Renault Pro Plus bedrijfswagens lost het op. Met een proefrit op locatie of in het weekend. Kijk op Renault.nl. Wat maakt boodschappen doen bij Jumbo nou goedkoper dan bij andere winkels? Dat zit hem in de laagste prijsgarantie. En niet te vergeten onze seizoensaanbiedingen. Zoals Jumbo wok- of roerbakgroenten. 2 voor €3. En gehakt of gehaktballen grootverpakking. 1 voor €4. Kijk, dat maakt Jumbo elke dag euro's goedkoper. Zo, dat lucht op. Hij is vrij hoor. Jouw beurt. Een frisse boodschap van Geberit. Nooit meer stank op het toilet. Dankzij Geberit Duo Fresh. Ontdek alle voordelen op hetstankvrijetoilet.nl. Het zijn laminaat- en PVC-weken bij Carpetride. Met kortingen tot wel 30%. En nieuwe vloer is nu wel heel voordelig. Geen zin of tijd om hem zelf te leggen? Dat doen wij graag voor je. Carpetride, fris je interieur op. Wil jij een stankvrij toilet van Geberit winnen? Ga dan naar hetstankvrijetoilet.nl. Slecht geslapen? Neem Recover Me voor het slapen en val op een natuurlijke manier sneller en dieper in slaap. Ga naar recover-me.nl. Omdat Specsavers de eigen bijdrage voor uw hoortoestellen vergoedt, zijn er enorme prijsverschillen tussen audiciëns. Stel, u heeft een basisverzekering van CZ en 2 hoortoestellen in categorie 4 nodig. Dan is uw eigen bijdrage bij Beter Horen €479. En bij Specsavers €0. Dus waarom zou u nog langer wachten? Virus in de lucht? Echinafos-tabletten van Avogel helpt bij onvoldoende weerstand. Het stimuleert zo de werking van je immuunsysteem tegen virale infecties. Avogel Echinafos helpt. Traditioneel kruidengeneesmiddel op basis van Echinacea purpurea. Lees voor gebruik de bijsluiter. De toepassing is uitsluitend gebaseerd op traditioneel gebruik. Slecht weer. Goed nieuws. 15% IKEA Family korting op alle eettafels. En voor de optimist ook op alle tuintafels. Dus als je slim bent, ga je uiterlijk 23 maart naar IKEA of IKEA.nl. IKEA, iedereen slim. Omroep Friesland.
Het is weer vrede midje, maar het weekend vader door. Maar noordenwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noordenwind live, Noordenwind live, Noordenwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste bedrijf alweer van Noordenwind Live. Maar het laatste bedrijf is aan, is wel helemaal van Reinhard van Zandvoort. 40 hier, sjongt ze al. En wij willen dat feestje graag maar gaan vieren. Ze had ik nou wat gasten meenam, dus het wordt hartstikke leuk. Friesland, het begint dus hartst al jaar. En we gaan een mooie show ontnota. Na een week, ja, de dilemma's. We met je heen naar Ellen te Damme, met je naar de ICN en de Griek. Ik let het lekker onjemmen hoor. Elke, per weekend hebben we eigenlijk Volkert Wesseling hier te gast. We hebben hem al even. En die had altijd een mooi verhaal, wat hem dwars zit. En dan moet je maar mee beginnen. Volkert, dit hoor in ieder geval. Waar was het toen ha? Ja, dat jaar je hem vanzelf. Oh, nou. Ik kan het nou wel verklappen, maar dan is er niks meer om. Was het nodig of net? Ja, nou ja. Was nee, dan nok ik hem mee. Ja, nee, nou ja, lees maar. Kijk mijn shirt? Nee, maar de kijk mijn shirt hebben we nu doen. Jongen, het is zwitterig. Nou, dan doe je ook niet shirt uit, dan begin ik maar die kalm. Mooi, kom zo weer op. Hartstikke mooi. Zet je hem vast weten, het leven is duur. Dus draai je hier flink heb ik maar besloten om flink te sparren. Ik hier de tijd van weekend eens uitgaan en geld hoe de bar gooien wil gaan. Als mensen mij nog vragen wat mijn hobby is, dan zeg ik sparren. Ik ben dus echt een behoorlijk zuinig ventje worden. Zou ik een personage in het Donald Duck wijzen, dan wie ik zeer zeker Dagobert Duck. Van die eind, daar kun je van leren. Mat ik een kratje bier helly, dan ging ik vanzelfs naar de supermarkt waar het in de aanbieding is. Ik lever hier dan nog 2 lege kratjes in, stagehield en hoeg vaaks maar €4 het kratje te betalen. De jongens is dat goedkope flesje bier echt het allerlekkerst. Als ik een cent besteed, dan moet het een zeer nuttige uitgave wijzen. Maar ding betel je wij het resultaat net van Sjen kennen, nou dat docht meestal zeer. Kreeg laatst dag een brief in de bus dat ik van mijn auto fijnstoftaslag betalen moet. Het is namelijk een oude diesel die dus nevens de oerhiet voor het milieu net zo vriendelijk is. En hij zou dus fijnstof uitstieten en omdat die auto van mij dat doet, moet ik meer betalen. Prima. Maar mooi dat milieu, daar moeten we natuurlijk wel voorzichtig mee wezen. Maar het milieu wordt er net beter van als ik de belasting meer betaal. Dan maakt het geld net beter. Ik word dan krek als Dagobert Duck redelijk op sternaat. Ik dacht ik bel je morgen de garageman op, net van de APK, maar om mijn auto zo milieu-onvriendelijk mogelijk te maken. Want ja, daar betaal ik dan toch voor. Hij squat al de filters er maar uit. Hij doet maar aantapen, al de olie in de auto. En om mijn part diesel dat hoe datum is. En dan ging ik goed gas aan in de eerste 12 versnelling. Zodat elk fijnstofje die in mijn auto zit eruit blaast wordt. En voor het idee, als ik onderwijs ben, steek ik echt een dikke sigaar aan. Maar ja, al gauw daarna dacht ik betaal je maar mooi en ik rijd zo lang in mijn auto onder aan is. Dat de auto zo lang mogelijk mooi gang is en dat er van mij geen naar je auto maken hoeft te worden. En dat is een milieuvriendelijke gedachte. Hetzelfde weer met het lidmaatschap van de AWB. Doe ik krijg lidmaat, moest ik €30 in het jaar betalen. Daar is nog hoe heen te komen. Maar ik kreeg vorige week een rekken en het weer €60 worden. Ont ik nog neer de AWB bellen hier, mijn auto let me ommers nooit in de steek, ik dus al betaald om TCT mijn lidmaatschap aan te zetten. Want ja, een onzinnige uitgave is dan. Rijd ik de oren thuis, na het 10 uur jongens, op de ring van Amsterdam, komt er in de display, stop, defect accu opladen. Ik moest dus, maar de stut tussen de poorten, de AWB bellen. Zij hebben mij geweldig goed geholpen en ik kon weer naar huis daar rijden. Ik heb onder het genot van goedkoop bierke de factuur van de AWB dezelfde nacht betalen.
Juist zo mijn auto door de APK-keuring kwam er net doorheen en om alles te herstellen moet er nogal wat vervangen worden. Het rent dan hek aardig in de papieren. Dus nu heb ik besloten om een fiets te kopen, want dan had ik heel door. Volker Wesseling, dankjewel jongen. We praten straks alleen een piepvol. Ik ga eerst naar jubilaris. Het is ook alweer een tijdje vlien. Volgens mij ergens in november, Reina. Klopt, ja. 16 november was het, ja. Waarom specifiek die datum, Reina? Was ska-vrij. Hartstikke mooi. Dames en heren, dit is Reina van Zandvoort. En ze is al 40 jaar onder het jongen. Wist ongeveer nog wel wat in eerste optreden. Wat is in eikpunt eigenlijk 40 jaar verlien? Mijn eerste optreden was in Buffalo. In Buffalo? Ja, Groningen. Kom eens te lonen. Café Winters, dat weet ik ook nog, ja. Hoe wist dat te lonen kwam? Hoe ik daar kwam? Ja, maar hingen ze die vregen? Of had ze familie of vrienden? Ik zat in een band, Susan Trio toen. En die hadden natuurlijk al heel wat optredens. Ja. En zo ben ik erin gerold. Want dat 40-jarige jubileum, wie dat die solo-carrière was het toch eerst of best al eerder begonnen? Nee, als dat mijn solo was, dan was ik al heel oud. Weet je. Ja, hè? Ja. Nee, dat was het hele vrusje, maar ja. Een mooi feestje, dacht ik. Het was een hartstikke mooi feest, ja. Leuk publiek, leuke artiesten en gewoon gezellig. Ja. Nou, ik zei het voorbij komen. Ik denk, dit is de plak. En al is het per maand letterlijk in mij skillen om Reina uit te nodigen. In ieder geval het komende uren het feest met die te vieren. Dost het net linnen? Waar is mijn naam? Ik heb Nelis metgenomen. Daar ga ik ook een duo mee vormen. En naast mijn solo carrière ook nog een duo. Dolce Vita. Dolce Vita. En Klaas heb ik meegenomen. En daar heb ik vorig jaar een single mee opgenomen. Waar is het pyramid gebleven? Dus ik denk, die mag niet ontbreken eigenlijk, hè? Nee, en we hebben het leuk publiek, het wordt gezellig. De Noorderwien Kroeg is hier bij deze. Ze wist eens jongen? Nou, doe maar. Waar begint mee? Mijn eerste solo-single. Mariano. Ik vind het een grote eer, want Reina van Zandvoort, wat ik al zei, zit er niet al heel lang mee. Maar garandeer dat het nog heel mooi wordt. Kom door in dit geval. Muzikaal, hier centraal. Reina van Zandvoort, live Noorderwien! Ja, we mogen natuurlijk heen en weer, hè? Jong en heette Mariano, was de DJ van Napolitano. Draaide platen om te swingen en stond luidkeels mee te zingen. Hey, buonasera, was de groet die hij me leerde toen ik op een avond in zijn mooie disco stond. Ik zat verloren naar zijn muziek te horen. En toen die avond laat draaide hij voor mij nog een plaat. Hij was jong en heette Mariano, was de DJ van Napolitano. Draaide platen om te swingen en stond luidkeels mee te zingen. Tot in de late uren, het zal de hele nacht wel duren. De dansvloer was van mij en ik weet nog wat hij zei. Jij bent de dansen wonder, vond een dansen zang bijzonder. Keek me aan en nam me mee en zo dansten we daar met z'n twee. Hij was jong en heette Mariano, was de DJ van Napolitano. Draaide platen om te swingen en stond luidkeels mee te zingen. Hey, buonasera, was de groet die hij me leerde. Nadat hij me kuste, werd ik me steeds bewuster. En ik zal het nooit vergeten, dat moet ik je laten weten. Ik heb heimwee en wil vlug naar Mariano's een disco terug. Hij was jong en heette Mariano, was de DJ van Napolitano.
bij de platen om te swingen. En stond luidkeels mee te zingen. Hij was jong en heette Mariano, was de DJ van Napolitano. Bij de platen om te swingen. En stond luidkeels mee te zingen. Oh, Dankjewel. Fantastisch. Ja, ze appte me van de morgen. Oh, ik ben wat heers, maar dat hindert. Ja, had ik wel iets rock'n'roll. Lekker een beetje heerse stem. Dat is wel weer zo. Ja. Komst u uit zo'n Nederlandstalig volksnest? Nou, eigenlijk niet. Ik heb 4 broers en ene was een hardrocker. Er was één bij, dat was inderdaad ook Nederlandstalige muziek. Ja. En de andere was weer van de Bee Gees. En dus eigenlijk alle soorten muziek. Ja. En dat heb ik ook wel meegenomen. Waar ben je opgegroeid? Hier in Leeuwarden. Ja, maar welke buurt? De Zeeheldenbuurt. Okay. De Tromstraat. Ja. Ja. Wat voor tijd wie dat? Ja, het was... Romantisch? Nou, ik was 14 toen ik daar wegging. Eigenlijk privé hebben wij daar niet een leuke tijd mee gehad. Want mijn ouders gingen die tijd strijden en zo. Ja. Dus dat bracht een hele hoop ellende mee. Ja. Maar qua kind en de buurt, en dat was wel ontzettend leuk. Ja, woon warme buurt? Ja, ja, echt wel. Ja. Dat was echt... nou, je kon gewoon bij iedereen binnenlopen. En zo alles wat met elkaar, bakje koffie en s'avonds heen bij elkaar zitten. Ja, dat is nu niet overal meer. Nee, de tijd meer wel verhoren wordt dat onbelangrijk. Best vanuit die buurt die muziek in scout of niet? Of je dat letter Pascal? Ja, nou, ik zat toen op een lagere school was het natuurlijk. En dat deed ik al telkens mee aan musicals. En toen zei de leraar op een gegeven moment tegen mijn moeder van... ze moet me wat zangles gaan volgen. En misschien een instrument gaan spelen. Dus toen heb ik zangles gaan volgen en gitaarles. Okay. Ja. Speel je nog gitaar? Ja, thuis. Ik durf het niet meer. Ja, dat is stom, ja. Ja, ik zeg elke keer... ik beloof even dan een keer bij een optreden gitaar metnemen. Ja, ik kan wel metnemen, maar ik speel het toch niet op. Ja, dat vind ik wel jammer. Volgende nummer. Dat is net Linnen? Nee, dan roep ik Nelis even, hè. Nelis, best jongen. Komt erbij. Nelis zit op het wetter. Hoi. Ah, goeie. Ja, het bier komt straks. Oh ja, oh lekker. Het is hartstikke Jana, het is weekend. Ja, het is al weekend. Hoe lang is het Rijn al? Ik ken Rijn al heel lang, al bijna een jaar. Ja, dat is nog niet zo. Wow. Nee, we leren elkaar kennen via. En van het een kwam het ander en zo zijn we gaan zingen. Fantastisch man. Ja, best wel leuk. Ja. Het is fantastisch. En het klikt. Ja. Hè, daarom. Maar verder hier, ongelooflijk wat een carrière hè? Ja, zeker. Ja. Ik wou dat ik dat had. Kom vanzelf. Ja. Je bent toch een jong kerel, toch? Ja, dan ben ik 90, maar ik... maar dan ben ik al bijna 100. Welk nummer game aan? Have you ever seen the rain? Ik ben er altijd voor, dames en heren. Live in Noorderwin. Someone told me long ago, there's a calm before the storm, and I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, it'll rain one sunny day, and I know, shining down like water. And I wanna know, have you ever seen the rain? And I wanna know, have you ever seen the rain? And coming down on a sunny day. Well, yesterday and the days before, the sun is cold, the rain is hard, and I know it's been that way for all my time. And forever on it goes, through a struggle fast and slow, and I know it can't stop, I wonder. I wanna know,
coming down on a sunny day. Dankjewel. Dankjewel. Waar hast u het jong leert? In de badkamer. Ja, hè? Ja, denk het. Kist Reino nog net zo lang, maar doe jongst al langer. Ik zing al 1,5 jaar. Ja. Nee, ik zing wel voor de lol, maar dat is ook alles. Meer niet. En het begon als een geintje en leuk en gezellig. Maar het wordt telkens meer. Ja, is toch leuk? Ja, het is zeker leuk. Vooral dat het spontaan is en dat het gewoon spontaan groeit. Ja, zeker. Absoluut. Het is echt heel leuk. Er staan er nog meer, maar? Ja, dat is wel de bedoeling. Nou, zoek die straks nog even weg. Nou, doe, kist ontwetter. Blijven hoor. Reina, Nederlandstalig lied, maar ja, dit is ik weer wat oors. Ja. Dit zei ik een beetje hoe die smaak is. Onder andere, ja. Dat is wat ik wou eigenlijk vandaag andere nummers gaan zingen. Ja, doordat de stem het niet helemaal doet, zoals ik het wil, dacht ik, ja, wat ga ik dan doen? Ik wou eigenlijk beginnen met een nummer van Wilma. Dat was de bedoeling. Daar is een nieuw nummer uitgekomen in een vlot versie. En dat was natuurlijk als klein meisje was dat een beetje mijn voorbeeld. Hè? Dat klonk met een zeiltje als je verliefd op een jongen bent. En ik dacht, nou, dat zo rol ik dan na die 40 jaar. Dus ik denk, nou moet het anders. En toen dacht ik, nou weet je, dan ga ik ook de muziek doen die Nelis en ik straks gaan brengen. Want een hele hoop die kennen mij natuurlijk wel solo. Maar niet bij Nelis nog. Nee, ik vind het heel leuk. Dus dat op deze Fredemakebus hier in de Noord-Wien studio, ik zei dorst. Wat ik zei, qua genres, het is wat breder dan alleen van alles eigenlijk wel, hè? Eigenlijk, ik zeg altijd vanaf Tina Turner naar Marianne Weber. Ja. En alles wat er tussenin komt, slager, disco, een beetje rock. Hoe doet dat mijn live optreden? Ben je dan een soort rennende jukebox? Dus denk je, ze kennen hier wat met Tina Turner broeken. Ja. En dan zegt huppa. Ja, en ik ben ook helemaal niet eigenlijk leuk voor mijn eigen geluidsman, die zit er ook bij, Frans-Jan. Maar voor als ik ergens anders ben, want ik heb een hekel aan setjes maken. Want als ik aan het zingen ben, dan moet ik de interactie voelen van... Ja, de sfeer, een gevoel. En dan denk ik, oh wacht, nou kan ik dit nummer wel doen. En als ik van tevoren een half uur een set moet maken, dan denk ik, half uur, kut. Ja. Dat nummer had ik dus niet moeten doen, nee. Maar goed, ja, dus ja. Nee, het is wel een wandelende jukebox. Ja, prachtig. En doe dus het nog steeds op gevoel en dat spreekt er zeker uit. Straks, dames en heren, even verder met Reina en dan ook de duetten natuurlijk. Een 40-jarige jubileum, dat is intussen al iets meer dan 40 jaar. Respect voor, omdat de stemmer doet, want ik zou die voor het blok zetten, maar dat doe ik net met een noemer. Maar ik denk, we kunnen beter even in het Nijs nog even lezen welke vervierderd er aan gaan. Dus we gaan lekker op naar het Nijs en daarna gaan wij terug met het feestje met Reina van Zandvoort. Graag dadelijk. Femi volgde haar droom en werd kraamverzorgster. Ik zou tegen iedereen willen zeggen van, hoor je die stem in je hoofd of heb je het gevoel van, nou, ik zou misschien ooit nog wel eens willen, neem die stap en ga het doen. Van waarde zijn in je werk? Kom naar de Ontdek de Zorgweek van 16 tot en met 21 maart. Check week.zorgpleinnoord.nl. Nu bij Kruidvat alle Palmolive Limited Edition douche- en handzeep voor maar €1. €1. Die Limited Edition die ga ik eens even unlimited inslaan bij Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Yo, we onderbreken deze track voor extra nieuws. Supermarkt Jumbo start vanaf vandaag met Jumbo Extra's. Zo spaar je voor de hoogste korting op de leukste uitjes. Zoals bosuitjes, ja, leuk jongens, Burgerzo of Walibi. Jumbo Extra's. Je dagelijkse boodschappen zijn nu extra's waard. Download de app en spaar mee. Loodgieten, jij bent uniek. Tuurlijk, er zijn meerdere loodgieters, maar er is er niet één zoals jij. Daarom is er nu de bijzonder rijkelijk uitgeruste Peugeot Expert Sport. Een bedrijfsauto als geen ander en net als jij een special edition. Je rijdt hem al vanaf €399 per maand met financial lease. Kijk op peugeotprofessional.nl. Van deze actie ga je op Varcels naar de Peugeot dealers Heima en Hielkema. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Nog een liedje hoor ik het again, natuurlijk vanwege het 40-jarige jubileum van Reina van Zandvoort. Dat straks. Nou eerst, het Nijs uit de provincie, met Dieter Seijers. De NAM wil de komende jaren vooral gas winnen binnen de Nederlandse territoriale wetters op de Noordzee. Want we kunnen de komende 30 jaar nog net zonder gas.
Dat zei directeur Atema van de NAM van de Moon in het radioprogramma 1 op 1 van Sven Kokkelman. De NAM had jonken het Grutte gasveld in Greens nog zo'n 200 litserenvelden nek in Friesland. Die bleven de komende jaren nog iepen, maar er wordt ook zocht naar gas in de Noordzee dus. Nevens directeur Atema is het onverstandig om helemaal afhankelijk te worden van gaslevering uit het boetenland waai. Boven dat zwaar het de gaswinning voor een heel soort werkgelegenheid. Een vrouw van 83 uit Wienjewaard had van de politierechter een boete van €800 kregen, omdat ze zonder taalstemming een paar keer hield, pint hiermee de pas van haar schoonzuster. De bank hier haar de pas bij verzin toestuurd. De verdachte had er door €600 en €100 mee pint van de rekken van de schoonzuster. Zij vond dat ze daar recht op hier vanwege een skeel met haar broer over een oude erfeniskwestie. De politierechter vond van net en had er daarom een boete op lijn. Het nieuwe zwembad in Boetenpost wordt dik €1 miljoen duurder als begrutte. Dat komt door hegere bouw- en installatiekosten, zei de gemeente Achtkarspelen. De bouw waard 2 lijn roest op €6 miljoen. Het college van burgemeester en wethouders baalt ervan dat het nou zoveel duurder wordt, maar wil de bouw wel terugzetten. En dat komt ook wel goed, denkt wethouder Jouke Spoelstra. Wat al besloten is, is dat we zijn van, we nemen het net structureel mee in de begrutting. Die pakken vanuit de algemene reserve de investeringen in één keer. Nou, jouw jongen aan Kastel zit net dik in de centen. Die had op dit moment wel een behoorlijke algemene reserve. Dus het is mogelijk om het er uit te halen zonder dat het de kosten weer van andere projecten of dat tarieven of weet ik veel wat omhoog in de gemeente. De nieuwe coalitie van Ameland 1, Algemeen Belang Ameland en VVD is heel wat steviger als het Jedre College op het Ameland. Dat zei Jan Wibier, die de oude mannen de coalitievorming op het eiland begelaat had. De drie partijen hebben met elkaar 8 van de 11 zitten in de rieën. En dat is een goede positie om te besturen, denkt Wibier. Dat is een flinke meerderheid en op zich ben ik daar blij mee, want het is toch wat steviger, zeg maar steeds, maar alle respect voor de vorige coalitie dan die coalitie, want die hier dus maar 6 zit, net dat die natuurlijk wel een hele krappe meerderheid in de gemeente. Dus dit is wat een stevigere coalitie. Dan het waar. De loft is bruin, het is wel meer droog. Het is een graad of zon. Morgen dan is de zinnen erbij. Letter op het dag hebben we dan weer kans op Rijn. Het wordt morgen 9 graden. Snijn, Rijn, maar ook zinnen en dan wordt het 11 graden. Je huid houdt van zacht. Zacht houdt van Aquacel. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Meer Friese muziek, Jerre? Ga naar omroepfriesland.nl of pak de Omroep-app erbij. Stem aan op Omroep Friesland Alles Fries. Non-stop Friese muziek. Op telefoon, tablet, laptop of pc. En Opendiek van Veen die hier een prachtig plan. De rustige Friese hits, maar ook de mooiste harkzangjes. Op Omroep Friesland Alles Friesk. Friesker wordt het net. Aquacel. 100% zacht water, 100% kalkvrij. Niet voor niets de meest verkochte waterontharder van Nederland. Hij is salesmanager, CFO en timmerman. Daan Nemer is een echte alleskunner. Net als de Citroën Jumpy bedrijfswagen van het jaar. Voor alle alleskunners hebben wij extra scherpe deals. Kies bijvoorbeeld voor zekerheid met gratis 4 jaar garantie en onderhoud. Ga naar de Citroën dealer voor jouw bedrijfswagen. Citroën. Omroep Friesland. Nog iets jaloer te gaan met Reiner van Zandvoort. Ze gaat medleys doen. Ze prachtig noemen. Ze nog Claire Volkert. Het levenslied. Maar ook Oren Stijlen. Wat een geweldige zangeres. Hebben we hier gehoord, hè? Ja, machtig mooi. Ja, dat is toch. Dan kun je gewoon lekker zitten gaan en lekker genieten. Dat is dan mooi. En dat je na 40 jaar nog zo staan kunnen. En plezier en lol uitstralen kunnen. Ja, en dat je dan nog steeds wel naar je ding uitvinden. Ja. Nou, dat is eigenlijk ook wel mooi. Ja. Van als je nou krijgt beginnen, ja, dan heb je 100 ideeën. Ja. Maar ze zult altijd wel trouw in, denk ik. Ja. Maar nee, maakt het mooi. Ik ga naar het Reina. En heel even klaar voor een mooie medley. Reina, toch de vraag even na 40 jaar. Wij houden de enthousiasme nog steeds bij? Of hast ze iets van, dat voort is nog een keer mee op? Hoe stierst u daarin? Ja, als je zelf geen plezier meer hebt, dan moet je stoppen. Maar nou, het kan ook een levenswijze wezen. En een leven waar je onwend bent. Ja, dat is het. Dat zit gewoon in me. Ja. Ik ben vrijgezel. Nou, dat snap ik ook wel. Want ik leef helemaal voor de muziek. Ja. Ik ben gewoon getrouwd met de muziek. Ja.
Voort met die kerels. Sorry man. Nee. Dat is prima toch? Ze shot er heel stoer bij trouwens. Goed, Power Lady. Nee, dat vind ik fantastisch. Goed. Een medley, waarvan? Dit is een medley van de toppers. Ja, dus voor alles wat. Ik ben er altijd voor. Menelis, dames en heren, applaus. Reinhard Frank Top! Dat mag geklapt worden, hè? Shalalalalala. Shalalalalala. When the day is dawning, about a Texas Sunday morning, how I long to be there, with Marie who's waiting for me there. Every lonely city where I hang my head ain't as half as pretty. That's where my baby's at. Is this the way to Amarillo? I've been weeping like a willow, running over Amarillo, and sweet Marie who waits for me. Show me the way to Amarillo. I've been weeping like a willow, crying over Amarillo, and sweet Marie who waits for me. Sha-la-la-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la, and Marie who waits for me. Sally called and she got a word. She said, I suppose you've heard about Alice. Well, I rushed to the window and I looked outside, and I could hardly believe my eyes as a big limousine drove up about Alice's drive. Oh, I don't know why she's leaving or where she's gonna go. I guess she's got her reasons, but I just don't wanna know. 'Cause for 24 years I've been living next door to Alice. 24 years just waiting for a chance to tell her how I'm feeling, maybe get a second chance. And I never get used to not living next door to Alice. Alice! Verder naar Limburg. Ik heb Oesgeet. Mississippi, and I'll remember you whenever I should go away. I'll be longing for the day that I will be in Greenville again. Mississippi, you'll be on my way. Every time I hear this song, Mississippi roll along until the end of time. When the sun shines on the mountain and the night is on the run, it's a new day, it's a new way, and I fly up to the sun. I can smell the morning sunlight, I can feel the newborn hay, I can
our freedom away. Hey, baby. Well, I wanna know if you'll be my girl. Hey, baby. And I wanna know if you'll be my girl. When I saw you walking down the street, this is the kind of girl I like to meet. Well, she's so pretty, Lord, she's so fine, and I'm gonna make her mine, oh mine. Hey, baby, and I wanna know if you'll be my girl. If you be my girl. Hey, baby. I wanna know if you be my girl. Hey, baby. And I wanna know if you be my girl. Dankjewel. Dankjewel. Nelis Smit, dames en heren. Hij sjok nog maar orelier. Ha. Ja, mooi stem, man. Oh, nou ja, dankjewel. Ja, together met Reina van Zandvoort. Wauw. Wauw. Lekker, hè? Ja, echt wel. Slokje water. Je best hebben een stem. Ik hoop het wel, ja. Ja, maar van het weekend nog optreden of net? Eigenlijk wel, ja, morgenavond. Oh jee, West is dan? En Sanssouci bij de 10-jarig jubileum van Klazina. Oké. Ja. Oh, dat is dat feestje. Ja, Pietje Vlien had ik haar hier nog horen. Oh, wat leuk, man. Welke keer snowden aan? We gaan nou... het is een oud nummer van Boney M. Oh. En die heb ik uitgebracht toen bij het grote feest in Saansaaf. En dat is de Engelstalige. Dat was ook mijn eerste Engelstalige single. Ja. En ik had iets van, dat is een nummer ongeveer van 40 jaar terug. En I See a Boat on the River. Past perfect in deze meekje. Reina van Zandvoort. Just to follow his dream, he had to fight. You can't hold a man when he follows his dream. That's on his mind. I see a boat on the river, he's sailing away down to the ocean, where to I can say I see a boat on
on me. Dankjewel. Dankjewel. Ja, geweldig. 40 jaar onderwijs dus in de muziek verhoord. Weet een leuke tijd? Was er echt punten hoor dat het moeilijk vond om op paard en op te treden? Nee, eigenlijk niet. Nee, hè? Nee. Geen enkel moment is denk je, nou, bekijk het even al je. Nee. Lekker toch? Ja, absoluut. Ja, nee, maar muziekcarrières, als nou gitaristen of zangers of wat dan is, dan gaat het vaak op een del natuurlijk. Maar daar is net volle les van. Dus. Nee, ik vond alles leuk. En ja, je zegt al 40 jaar, maar dat zijn eigenlijk 2 generaties. Dus je bent eigenlijk wel een heel andere tijd begonnen dan artiesten nu. Het is niet te vergelijken. Nee. Zie je nog steeds jonge mensen van Fadi? Ja. Als dit is jong? Jawel, en dan roepen ze nou niet meer rijden, maar oma of zo, Beppe. Nee. Nou, op een gegeven moment hindert dat ik niks toch? Nee, dat maakt ook niet uit, ja. En als jongens bijvoorbeeld de klassiekers. Huilen is voor jou te laat. Ja, dat was voor mijn ex. Nee. Ja, die gaan we nou doen? Of Ja. Ja, want je had net wat anders. Ja, ik zou eerst ook collega André Kooijs gaan meenemen. Want wij hebben dat nummer natuurlijk een beetje een oppeppertje gegeven. Maar hij moet spuiten, zou ik zeggen. Hij is brandweerman, hè, dus hij moet... On duty. On duty, ja. Dus ga ik hem alleen eens doen. Ik ben altijd voor. Dames en heren, Reina van Zandvoort. Huilen is voor jou te laat, ik kom niet weer. Wacht maar niet op mij, het is de laatste keer. Dat je mij bedrogen hebt, het is te laat. Want mijn liefde voor jou, dat is nu toch enkel haat. Ik hoop dat jij gelukkig met die ander bent. Ik heb die mooie uren nog met jou gekend. Maar eens dan komt de dag voor haar net als voor mij. Want wat jij liefde noemt, dat gaat ineens voorbij. Huilen is voor jou te laat, ik kom niet meer. Dus wacht maar niet op mij, het is de laatste keer. Dat je mij bedrogen hebt, het is te laat. Want mijn liefde voor jou, dat is nu toch enkel haat. Ik ga het even met z'n allen, hè? Kom op. Ja, la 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 la. La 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 ja, la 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 la. We gaan omhoog. Huilen is voor jou te laat, ik kom niet weer. Dus wacht maar niet op mij, het is de laatste keer. Dat je mij bedrogen hebt, het is te laat. Want mijn liefde voor jou, dat is nu toch enkel haat. Want mijn liefde voor jou, dat is nu toch enkel haat. Dankjewel. Live een moedje, deze altijd of net? Wat zeg je? Live, dus deze live heel vaker weer. Ja, eigenlijk elk optreden. Ja, dat dacht ik. Een beetje een moedje, gezellig. Het is feest, hè? Je ziet het. Ja. Ze stonden bijen op een kop. Waar krijgen ze nou wel? Jawel, hè? Volgende nummer is Cottonfield. We hebben deze. Nou, ik dacht, dat is ook weer een beetje country. Ja. Ook weer wat van wat mijn optreden is. Ja, het is natuurlijk maar dit klein stukje. Mensen moeten gewoon een keer bij mijn optreden komen. Kunnen ze allemaal zien. Wij werven nou een producten voor die. Ik denk het wel zeggen. Dames en heren, Reina van Zandvoort en Cottonfield. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in a cradle in them old cotton fields back home.
When the cotton balls were rocking, you can pick very much cotton in them balls. Cotton fields back home. When it was down in Louisiana, just about a mile from Texas, getting in them balls. Cotton fields back home. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in that hole. Cotton fields back home. When it was down in Louisiana, just about a mile from Texas, getting in that hole. Cotton fields back home. When the cotton balls were rocking, you can pick very much cotton in them all. Cotton fields back home. When it was down in Louisiana, just about a mile from Texas, getting in them all. Cotton fields back home. Oh, hey. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle, in them old cotton fields back home. When it was down in Louisiana, just about a mile from Texas, getting in them old cotton fields back home. In them old cotton fields back home. Dankjewel. Wauw, hoe vind je een feestje? Dat doe je sa. En dit maak je vooral live mee, meidjes. Dat doen we hier in de studio natuurlijk. Maak je vooral naar een concert van Hatta. Onder andere bijvoorbeeld morgen in Sanssouci in Belgium. Dan gaan ze een speciale Jonnevar Klasina. Zo simpel, hè? Ja, klopt. 10 jaar in het vak Klasina. En doe je eerst dan 40 hier tronen? Ja, denk het wel. Ik zeg altijd, ik ga dood op het podium. Dus ja, we zien wel wanneer het strandt. Nooit weer stapje, nooit weer stapje. Ik word volgende doen. Hoe is het met die stem? Ja, gaat wel. Oké. Kies nog 12 of door win je? Ik heb er 2. Ja, mooi. Dan neem... ondersteuning toch? Dus ja. Dus het gaat wel lukken. Waar komt erbij? Klaas. Oké. Ik zie alvast bedankt, want ik wil de rest van de tijd is voor jou, Reina. Dankjewel. Gaan we leuke feestjes bouwen nog, of niet, Klaas? Tot de volgende keer wat mij. Ja, doen we. Dankjewel. Dames en heren, Reina van Zandvoort, live in Noorderwind. Kom erbij. Yo! Pyramids. Waar is het pyramid gebleven? Waar is die oude orgelman? Die je als kind wat geld mag geven. Wat denk ik daar nog dikwijls aan? Hoor ik het geluid van centenbakkie? Zie ik die man in weer en wind? Een
geluid van het centenbakkie zie ik die man in weer en wind. Een zwaar beroep, het is geen makkie. Ik vraag me af waar je dat nog vindt. Ik vraag me af waar je dat nog vindt. Dankjewel. Dankjewel. En we gaan nog even doen, jongens. Een lekkere Amsterdamse medley. Kunt u nog zingen? Doe jezelf mee. Als de lente komt, dan stuur ik jou tulpen uit Amsterdam. Als de lente komt, pluk ik voor jou tulpen uit Amsterdam. Als ik wederkom, dan breng ik jou tulpen uit Amsterdam. 1000 gele, 1000 rode, wensen jou het allermooiste wat mijn mond niet zeggen kan. Zeggen tulpen uit Amsterdam. Speciaal voor Johnny. Oh Johnny, zing een liedje voor mij alleen. Oh Johnny, want voor mij ben je nummer 1. Zing een lied met een lach en een traan. In jouw stem klinkt de hele Jordaan. Oh, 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 Johnny, zing een liedje voor mij alleen. Oh, Johnny, zing het zacht voor je heen. Dan voel ik spontaan mijn hart overgaan. Oh, Johnny, voor onze Jordaan. Dat deze keer wel te gaat hier. Een picket aan de zien laat er altijd in. Een picket aan de zien maakt je blij van ziel. Ik heb geen trek in zo'n Franse bureau. Dat dikke spul krijg je van me cadeau. En ook die deze aquavit, die drink ik van mijn leven niet. In plaats van vodka of English gin. Een picket aan de zien, een picket aan de zien. Een picket aan de zien, die gaat er altijd in. Oh, Sabriosia, Sabrie, Holadio. Oh, Sabriosia, Sabrie, Holadio. Hij is zo fijn zijn. Oh, Sabriosia, Sabrie, Holadio. Oh, Sabriosia, Sabrie, Holadio. Wat Klaas, en mij maar. Geef mij maar Amsterdam, dat is mooier dan Parijs. Geef mij maar Amsterdam, mijn molkens paradijs. Geef mij maar Amsterdam, met z'n Amstel en de tijd. Want in Moken ben ik rijk en gelukkig tegelijk. Geef mij maar Amsterdam. Dankjewel.